is het niet heel erg moeilijk, want de verste die in het zandbak komt, die de verste afstand neerzet, die wint. Het is alleen wel vandaag het Koningsleppen. En het Koningsleppen is een speciale wedstrijd, vandaar dat we ook om 6:30 beginnen. Omdat we na de reguliere voorronde hebben een finale, maar in die finale wordt door de deelnemers, in tegenstelling tot andere wedstrijden, in plaats van 2 keer, 3 keer gesprongen. Nou, dat maakt de wedstrijd ietsjes langer, anders start om 7 uur, daarom starten wij dus nu om 6:30. Zodat we natuurlijk de tijd hebben voordat het natuurlijk donker wordt. Want als het donker wordt, dan kunnen we niet meer springen. Nou, de lijst zoals die er is, nou, die is zoals die is. Alleen, we hebben één wijziging. Namelijk bij de junioren springt na Gerrit Terpstra Timo van der Knaap. Timo had zich misschien eerst niet aangemeld, afgemeld. Dat weten we niet precies, maakt mij ook niet uit. Hij is er, dat is het mooiste. Dus Timo van der Knaap, hij komt na Gerrit Terpstra in actie in de juniorenklasse. Rugnummer 64. Dus dat is inderdaad de bijschrijving. En voor zover wij weten is de rest allemaal wel compleet. Nu is het bij het Koningsleppen zo dat ook in de middag, dat de tweede en de derde klas gesprongen wordt, dat ook die afstanden van bepaalde leppers mee kunnen doen in de wedstrijd van vanavond. Dus je kan je dus plaatsen voor de finale door vanmiddag een hele verre sprong neer te zetten. En dat heeft onder andere Brent Monsma gedaan bij de jongens. Die heeft 18,50 meter neergezet. Dus in principe staat er dus nog met 1 been in de finale op afstanden buiten zijn. Dat is in het geval. Dus Brent afwachten wat de rest gaat doen. Goeien van harte welkom vanuit een stralend Burgum werd jong een hele bijzondere wedstrijd op het schema staat, namelijk het Koningsleppen. Ja, dat is een beetje een orenwedstrijd, dus alle orenwedstrijden, want ja, naast me zit Hannes Carrion, de man die in 2006 hier als junior al eens een keer de Koningstitel bijkaapte. Wat is het bijzondere om een Koningsleppen, Hannes? We hadden 3 voorronde sprong en dan normaal hebben we dan nog 12 finale sprong. Dan blijft die voorronde sprong eigenlijk staan, maar bij het Koningsleppen begint weer op 0 en haast 3 finale sprong. Dus dat is eigenlijk het grote verschil. Ja, dan jongen ben er natuurlijk 3 titels te verdienen. Ja. En die 3 titels die bestaan uit de titel Koning. Dat is een gevecht voor net alleen de senioren, maar ook de junioren. Precies. Ja. Dat is een behoorlijke groep. Ja. De 5 besten zullen dan in 3 finale sprong om die prijs strijden. Ja. Bij de jongens, daar kennen we de titel Prins verdienen. Daar springen 3 jongens in de finale. En bij de vrouwen, dus eigenlijk krijgen bij de senioren, hebben we de vrouwen en de famkes, die 16 personen liepen met 5 vrouwen in de finale voor de titel Koninginnen. Nou, dat is even in het kwart hoe de wedstrijd eruit ziet. We beginnen als gewoon met alle categorieën 3 keer springen. De top 5 bij de senioren en bij de vrouwen gaat naar de finale. De top 3 bij de jongens gaat naar de finale. Maar dat is voor straks. Ja. Want het is eerst gewoon kwalificeren en dan straks, en dat zal om een uur of 11 worden, dan wordt het knallen in de finales. Dus wij hier alvast naar Nienke Kleinsjoggen die de polstok mooi in het midden had en springt eigenlijk gelijk al een creëze sprong. Voorbij de lijn van 13 meter. Ja, voor de 13 meter. Ja. Even ter indicatie, er is hier vanmiddag ook al een tweede klaswedstrijd geweest. Daarin weer de 4e sprong bij de vrouwen van Hilde van der Wij. 14,16 meter. Nou, dat is even een aandachtspuntje. Oeh, we gaan een takje in beeld, jongens. Dat is wat handig. Moet de snoeiskeer even komen. Dietmar van der Wal. En Dietmar die had zich een beetje verzongen. Deze pols gaat vol te snel naar de overkant. Dus hij had gelukkig nog 2 sprongen. Ja, Dietmar springt in de mixklasse als senior. Nou, ik even ter indicatie. De 4e seniorensprong van de medie, die is op naamkaam van Riemer Dirk Krol. 18,63 meter. Vlak voor Arne Galema, die het 18,55 liepte.
Ja, dat is in elk geval een richtpunt voor alle senioren en ook junioren. Want daar moeten ze dus minimaal heen. Hè. Willen ze meegaan naar die top 5 straks. In de jongensgroep hebben we een debutant hier in de eerste klasse. Wieger Bielsma van Gerkes Kleester. Die wie al droeg aan de andere kant kwam. Maar nog net een topsprong. Maar kwam toch tot 1480 en dat is op dit moment de vierde. Dit is Daniel Veenstra, zijn ploegmaat uit Boetenpost. Die maakt het een degelijke sprong. En die gaat nog verder, dus Ja. die gaat richting de 15 meter al. Balletje van Wieger Bielsma. Ja, het is van Boetenpost een wilde, want Ja. het is heel lang lien dat er in die groep van 8 jongens, dat er maar liefst 4 Boetenposters in Is het zitten. ooit voorkwam? Ik weet het niet eens zo goed, maar Ik denk het net. in de tweede klas wel. Er winnen altijd wel meerdere boetenpasters, maar de topklasse, eerste klas weet ik net. En dan hebben we nou Wieger Bielsman en Daniel Veenstra gehad, maar de 2 sterksten komen nog. Ja. Waaronder de topfavoriet natuurlijk, Sietse Lefferts. Ja. Daarover straks meer. We gaan nu naar de famkes, naar Berber Haanstra van het Heidenskip. Die zegt dat Nienke Klein-Velderman daar trekje 51 noteerde. En wat kan zij daar zien stellen? Nou, nou nog niks. Berber begint met het zwemmen en op zich op zo'n dag als Joet is dat helemaal net verkeerd. Eerst even een wietsprong, ben je weer even fris. En dan ga je nog 2 sprongen om jezelf voor de finale te kwalificeren. 51. En Berber Haanstra, haar zien we hier helaas te water gaan. De wedstrijd is ook een jelhoeken jeder begonnen als normaal, omdat we ook een ronde extra hebben In de finale. in de finale. Ja. 15 jaar. We zagen daar Wieger Bielsma Dus vaak is dat echt nog krap om, het wordt al wat jeder donker. voorbij. 15. Ik heb nog melden dat Daniel Veenstra bij de jongens niet krijgt 15 meter 14 noteerde. Nou ja, we dan even zoeken naar Van der Midje, want zo vinden we hem nog net. Daar springt ene Brent Monsman mee, die toen het begin van het seizoen blesseerd wie. Eerst zullen we trouwens Fijke Stellingwerf en die gaat te wetter. Maar het zit het verhaal van de jongens even nog. Brent Monsma, 2 Jelien Friesk jongenskampioen. Verleden dier krijgt net die titel, maar hij is nog steeds bij de jongens. Alleen nog hij van het winter blesseerd raken, ankelbrutsen, pen erin. En Koe het begin van het seizoen net mij meidje, maar had intussen toch green licht gekregen van de artsen en de fysio's van nou ja, maar ja, als toen geen les had, kist voor springen. Hij is weer wat begonnen en hoe? Want hij noteerde als jongen van medie 18,15 meter. Ja, fantastisch. En eigenlijk kunnen we die namen dus haast wel opschrijven voor de finale van Jong. Want hij mij dus jong gewoon, dan mij maar met zijn afstand. Ja, Riemer Sielstra uit Jest hem weer. Snelle klimmer. En die springt al richting het baltje van Daniel Veenstra. Maar zal iets minder 4 komen. Dit zal een dikke 14 meter wezen. Nou, ik denk dat er verder is. Ja, Ik we denk zitten dat er... richting 15 heel gaat. 15 heel, ja, het zou best kennen. We zitten er inderdaad een beetje, een beetje scheef op. Maar ik denk dat het gelijk is inderdaad. Het stokje wordt zetten. Wils wij bij de dames Daniel Hielema uit Griepskerk al kleersje gestaan. Ja, 3 categorieën. De famkes binnen op de eerste batten. Op de middelste batten daar springt de mixklasse. Dat is een lietsgroepje. Daar zijn maar 4 deelnemers deze keer. En op de voorste batten van jou de jongens. Maar dit is Danielle Hillema. En dit is wel een kandidaat om mij te draaien voor die top 5. Ja, voetbloot bij het uitspringen nog een beetje achter, maar een prima beginsprong. Ja, de Ze eerste zelf sprong ook op bij. nota daar is nog steeds van Nienke Klein-Velderman. Tredje 51. Nou, dat bloedt zo. Ja, En Riemer Sielstra weer in die een beetje verder bij de jongens. ja. Daar had Wieger Bielsma 1480, Daniel Veenstra 1514 en Riemer Sielstra 1542. Ja, van de midden Jurre de Jong, die ik eerder in de A-klasse sprong bij de jongens, die is het seizoen toch even een klasse degradeerd naar de tweede klasse. Maar Ja. daar noteerde hij heel netjes 16 meter 41. Ja, dan doe je En weer gewoon dus, maar hij, ik hoop haar op mogelijk wel een finale plakje. Ja. Je weet het niet. Toespringen, hè, Jurre de Jong? Ja. Ja, we zullen het zien. Het is natuurlijk 16 meter, terwijl er een boven je nog 18 had sprong. Dat betekent dat er maar 12 verder dan je afstand hoeven te springen.
En dan lees hij er alsnog uit. Dus Jasper Ik weet Henstra het van net. Griep Sterk. Bij de mixklasse. In de mixklasse, nou die zet daar denk ik wel eerst de eerste afstanddeel, maar Ja. dat zal net een afstand worden werd de senioren van Sint Trillium. nee. Nee, wat dat betreft komt het viewer pas echt in bij de seniorengroep. Maar we zijn benieuwd wat het duurt wordt. Germ Terpstra had ook al zo'n of 8 wedstrijden oer alles verder sprong als junior. Dus het is dit hier zeker weer een, nou ja, hetzelfde als vorig jaar toen we wisten als junior verder als alle senioren. Het zou samen wegkennen dit hier. Martijn Sudersma van Kolmerpomp. En die doet er nog een skepje bovenop volgens mij. Ja, het is daar Ja. gewoon een opbouwende Ja. trap, want iedereen die het komt springt verder als de vlakgangers. Ja. Dus dit gaat al richting de 16 meter denk ik. Ja, en dan gaat het wel snel, ja, maar die afstand van Jurre de Jong. Ja. Heel als ze in dit tempo verder gaan. Want hierna hebben we natuurlijk de kampioen, de nummer 1 van Boetenpost, Sietse Lefferts. En ja, die maakt dit natuurlijk mijn speelsgemak, die 16-41 springen. Jasper Henstra komt tegen de lijn van 16 Maar goed, we zullen het zien. uit op 15 meter. Het is wat een aparte wedstrijd, Joert, omdat ze maar na deze treien voorronde sprong de teller weer op 0 begint. Dus toen kerst na Nederlands record hier springen en vervolgens net kampioen worden. Omdat de prijzen pas in de laatste treien sprong verdeeld worden. Ja, hier een van de favorieten. Sanne Boustra bij de Famkes. Naar de klassementsleidster bij de Klassementsleidster prima, en ja. Fries Dat kampioen. juist. En die Ja, ja. gaat oer de 14 meter. voorbij het balletje van En En ik roem. makkelijk, ja, en makkelijk, hè. 50. Zal zij Treien slagen en gewoon een goede uitsprong. Is er wel oren Famkes joggen die dan wat hingen beloven met de voeten. Ja, goed zie de voeten echt mooi naar voren en pakt ze dan nog wel echt bijna een hele meter winst. Dat springt licht, hè? Ja, licht klimmend. steeds een stukje verder. Maar we gaan kijken wat Nou, er is hier nog wel een beetje ruimte op de bult. De meeste mensen zitten boeten het zicht lekker in skaat in het Briesje. Ja, spietig genoeg hier bij Burgum zitten we vlakbij Samar bij het Stjongfabriek. De wind die komt er precies bij, dus Ja, onder de gale Marseille, ze hadden dezelfde barbecue als vanmiddag, jongen. Hetzelfde flashlight erop. Maar oh. ja, Doe maar even lekker douchen. ja, het is eigenlijk hebben we er nooit zoveel last van nodig, maar Het is nou het echt is heel de wind. apart waar. We zorgen naar Melle Veenstra in de mixklasse. Die gaat wie het, die moet loslaten. Wil alle voorgangers de pols vol te dichtbij halen, hij hem vol te vier. En hij begint Hewitt met een wietsprong. Nou, dat brengt u op de eerste batter, want daar staat de topfavoriet voor de titel prijs, wordt mij onbelangrijk. Sietse Lefferts. Ja. Sietse Lefferts. Zie Op de wat eerste hij batter doet. in de Frieske truikonijnen. Daar komt hij. Uitzoomen. Yes, daar komt er aan. Dit lijkt het gelijk heel goed te gaan, maar hij hij gaat gaat gelijk in koers. te scheef. En dat is jammer. Nog Daar krijgt zal Ben ik de zelf van. balustrade. Ja, daar baalt er zelf ik van. Hij zult toch echt wel een beetje een scheef weg zien naar wat er vermidje sprong is. En dan is het maar correct even van ja, gaat er zich eerst plaatsen voor die finale met een 16 heel centimeter. Of woller gelijk richting die 18 meter. Zo, het is echt gewoon een klassementswedstrijd, Hannes. Ja, oké. Dus als ja. we hier, en dat ken hij dus, want hij hier dik over de 90 meter komt, Ja. ken hij zelfs Joert en onvoldaan op het Nederlands klassementsrecord. Frieske Ja, had er maar intussen al. ik denk eerlijk zijn dat er bij Hewitt met zo'n wedstrijd net heel wat mee bezig is. Het is mooi mijn om als het lukt. Alleen dan gaat je toch eigenlijk wel een beetje om deze prijs. Ja, maar ja, dat kende hij wel. Ja, Dat is nog de uitsprong. Bij de Famkes. Ook een plaatselijke favoriete. Irza Maat traint hier. Ze komt van Serusterveen. Traint dus in Burgum. Is bij de jongste jeugd alles Fries kampioen geweest. en dit lijkt het heel goed te gaan. Nog net 4 genoeg om zich in de top 3 te mengen, maar een mooie beginsprong. Nou, dat is dan wel aardig om te constateren, want Sanne Boustra is correct, noteerde 14,16 meter. Ja. En dat is exact like 4 als van een midje, Ja. telde van erbij. Dus dat is om nota de top afstand. Die sprong trouwens bij de vrouwen en dit is nog bij de Famkes. Ja. Maar goed, dat is in een groep, jong. Ja, klopt. En dan was dan krijgt, stel je voor het seizoen nou geen seizoen net verder springen, dan show ze naar de tweede vierste afstand wat die dijsprong had. Maar goed, laten we daar nou net vanuit gaan. Ze had nog 2 sprongen.
Dus we beginnen vanuit dat Sanne Boustra straks nog wat verder gaat. En dan is de middelste seconde is inmiddels uitsprong. Dus dat betekent dat wij naar de jongensgroep joggen. Daar staat Reinder Haanstra klaar. Ja, dat is toch wel een van de favorieten. Springt het hele heel knap. Echt al dikke centimeters achter de namen. De jongensgroep is een hele nieuwsgierige groep. Ja, nou, het gaat wat op en neer. Want ik hield een heel verhaal. Want daar kan Thomas Sammer een heel verschillend podium zitten. Ja. Martijn Sudersma, daar de koploper 16.02. Hier komt Reinder Haanstra. En Reinder Haanstra Lekker met Ja, werd fel onmoedig door hype, maar ja, hij had het er een beetje dreig mee. Hij hier zelf de geest net in deze sprong, zeg maar. Het insprong weer net fantastisch en hij dacht, nou, ik klim verder. Het is wel leuk om te zien, hij had precies dezelfde klimstijl als zijn broer. Rutger bij de senioren. Eerst senior. Maar goed, je maakt voor hem nog een schepje bovenop. Maar dat zullen we zelf weten. Dan is daar alweer de beurt aan Jorrit Boustra. Ja, op de eerste baan hebben we eerst een dame. Op een famke, mag ik zeggen. Iris Maats noteerde 12 meter tredje. En daar staat nou klaar Hieke Vogel. Hij komt op 14 meter 69. En daarmee... Ja, en Hieke Vogel die had dit seizoen toch al een wedstrijd won in die famkesgroep. 4 wij de meeste overwinningen gebieden daar van Noah de Boer. Ja, Maar toch had hij net de leiderstrui. Maar die had Sanne Boustra. Nou, dit is Hieke Vogel. dit liep het heel goed te gaan. Beetje skevel net. Nee, Ja, komt net lekker uit, maar hij klim en ja, ploft. Valt dan een beetje eigenlijk uit de stok waar je in het Ik zongen. weet niet of Hans nog even een keer met de bus kan komen, want ik... Ja, het ruchtenspoor, dat is het belangrijkste inderdaad. Dat, Misschien kan er nog even gekeken worden. daar moet ze nog, zullen ze weer maar een coach gaan waarschijnlijk weer dit nog online. Ik heb zelf het gevoel dat de laatste stap me een beetje inhoudt. En dan springt ze er altijd naar oren net aan, maar misschien dat ze daar nog even een joggen. In ieder geval zullen we hier nou in de jonge stapklasse naar Jorrit Boustra. En daarmee is hij eigenlijk al gelijk de laatste van die jongensgroep. En nou ja, dan vliegen we er al weer heen. ja, dan hebben we 8 jongens aan. Dan hebben we dus echt dadelijk even een tussen staan. Want die 8 jongens strijden dadelijk voor 3 finale plakken. En de winnaar van die 3, die mij hem naar jong Prins van Burgum nemen ierlang. Die titel is nu nog in handen van Timo van der Knaap. Maar goed, jongens worden ouder, dus die is intussen junior one. Dus die is zijn titel sowieso kwijt. Maar dit kan wel eens een hele leuke outsider worden, hè, Jorrit Boustra. Ja, Jorrit had er zin in. Dus just het komt net helemaal lekker uit, maar dit liep het op zich wel heel goed te gaan voor Jorrit. Houdt er maar recht. Oei, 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 oei. Wat schande. Maar Komt van 4, ja, maar hij zit samen heeg, hè? hij is samen heug. Maar ze hij hier net van mij nog wel een hele meter in de loop. Hij sprong alsnog heel heug in. Maar inderdaad, deze jongens kan gigantisch snel klimmen. Ik heb hem al weer te vaak in tapjes, jongen. Ja. Omdat de kunst is om dan nog om recht over te gaan. En dat willen we wel eens... Maar goed, dat we even op zijn namen klikken. De laatste keer dat ik naar het zie het vreeg wie je moet een post. En toen zei ja. ik dat hij de mooiste sprong van de jongens een beetje heeft. Tenminste, degene die mij het meest bijbleun is. Want hij zit inderdaad bovenin. Nou, zo licht dat er is, had er al Santje 23 geleerd dit seizoen. Maar zijn PR is zelfs al Santje 40. Ja. Dus dat zei wel wat. Nou, Ja, en hetzelfde zijn we over Germ Terpstra natuurlijk in het begin. Ja, mooi springen. Is Sammer maar boven. eerst even naar Noah, hè? Noah Ja. de Boer. Want dat is een van de favorieten bij de Famkes. Had de meeste wedstrijden won en toch net de Friese leiderstrui. En dat komt omdat gemiddeld Sanne Boustra dus verder springt. Maar de eerste sprong van het seizoen is wel degelijk van Noah de Boer. Want die kwam al tot 15:43, een PR. En nu komt ze echt al richting dat balsje. Dat zal dus richting de 14 meter worden. Maar zij is together, denk ik, met Sanne Boustra absoluut kandidaat om bij de 4 beste vrouwen jong te komen. Als Famkes Ja, die zijnde. Famkes en die vrouwen die ontrinnen elkaar net altijd een heel soort. Maar goed, ja, we zullen zien. Het is nog maar de eerste ronde. Nienke Kampen uit het Heidenskip mij daar deze eerste cyclus afsluiten. Ja, ze zijn even de spieren ontwarm houden. In dit geval Sanne Boustra. Ja, je ziet natuurlijk al een mooie klimpje al. Even die
spieren op spanning brengen voor de volgende sprong. Want het gaat vlot achter elkaar terug. Ja, het is wel ideaal lepperswaar, Hannes. Ja, zeker. Ja. Maar ik krijg, ik zei het weer, het is misschien zelfs nog, tenminste vermit je zuiver te heat. Ik zou zeggen, spring er eerst even in of zwaar er een voor, dat het in ieder geval even lekker fris is voor als het begint. Maar dat weten al die springers zelf ook wel natuurlijk. We hebben verder niks te klein, hè? Nee. Dit Lekker is zeetje. natuurlijk een verademing ten opzichte van alle voorgaande wedstrijden, de voorgaande weekend. Vooral de laatste twee. Dat wie al waar een drama. Dan kunnen we nog zeggen dat het simpel begonnen is. Hè? Noah de Boer noteerde 3,88 meter. Goed voor het tweede plak in de Famkesgroep. Daar is het eerste plak voor nota voor Sanne Boustra. En daar krijgen we nog Nienke Kampen. En dan hebben we alle 8 deelnemers in een keer in actie jongen. En geven we dadelijk op alle kansen tegelijk oer naar de tweede ronde. Nienke Kampen. En ook die had al een wedstrijd won dit keer. Dus die Famkesgroep is echt aardig. Hè? Nienke Kampen won al een keer, Nienke Klein-Velderman al een keer, Hieke Vogel. Maar ja, de grote toppers in die groep binnen Sanne Boustra met 4 overwinningen en Noah de Boer met 4 overwinningen om het nota. Dus ja, dat ben wel de favoriet. Nou, Daar komt ze met honger in. Nienke Kampen. Plat erin. Ja, die gaat nog vies te vleugel. Ja. Nee, daar weer naar. Hing het gelijk maar insprong. Nienke Kampen bij de meisjes. En dan Zij mist ze ook net voorbij. Ja, mist ze eigenlijk de even insprong. Net voorbij de lijn van 13 meter. Ja, Nienke schrok ervan. Denkt, hè, dat is zo lekker rustig zonder die man. Nou, dat betekent dat we bij boven onder de list beginnen. De luidsprekers. Dit is de Misschien moet je hier loedspreker hier op het terrein door de geloedsbocht galmt. Maar we gaan het weer proberen. En Nienke Kampen dus net voorbij. Even de een lijn van kwarte 13 meter. tussenstand Janet Boustra in de samen groep dus Famkes. heel lekker Op nota bovenin op die het stand eerste zitten. plak Sanne Boustra, 14,16 meter. En komt Op uit het de 12e tweede plak Noah de Boer, Daar zien we dat 13,88. Matthijs Huis aan de leiding gaat, 16,02. En op het derde plak wordt nota Nienke Klein-Velderman met 13,51. In de mixklasse winnen 4 deelnemers, 2 weersprongen, er zijn ook 2 droegsprongen. Jasper Henstra gaat er aan de leiding met 15,22 voor Dietmar van der Wal met 15,07. Die staat weg leer. En dit is Wieger Bielsma. Hij noteerde in de eerste ronde 14,80. Staat hij mij 4e in die jongensgroep. Maar ken een heel eind verder. Ja, deze sprong is bijna een kopie van zijn vorige, iets te snel. Dus hiermee springt er hem nog net in de top draaien. U zal het ook begrijpen. Hoe langzamer de start. En dan zien wij op een middelste secondes alvast naar Dietmar van der Wal. Ze krijgt goed voor 50 zoon. Dus het gaat erom dat je zo. En dit lijkt het een stuk beter te gaan. Dit gaat richting de 16 meter. Ja, Sjurs. Nou, hij is er net ontevreden. Want dit is dik voorbij de lijn van 16 en misschien wel een 17 meter notering. Nou, Prima tweede sprong van Dietmar. Hij springt daar verder dan het balsje van Jasper Henstra. Ja, daar gaat Jasper Henstra de leiding, 15,72. Wils wij bij de Famkesklasse alweer op het bad en Nienke Kleinsjoggen. Ze krijgt goed voor 13,50. Zit er met treden. En deze afstand denk ik gaat er verder, want dit lijkt het heel goed te gaan. Gaat ze weer scheef? ja, Nou, dat is jammer, ja. zeggen we net. Ja, ze kan krijgt ook al een beetje scheef, hè? Ja. Maar goed, ja, Voor een finale. goed begin voor haar. Dus hopelijk kan zij in die derde sprong het rechte spoor. Nee, Wieger Bielsma had hem net verbeteren. Bloed steen op 14,80 van die eerste ronde komt nou tot 14 meter precies. Van de Wal komt tot En daar staat intussen kleer Daniel Veenstra. Noteerde niet correct 15-14. Staat er mij op dit stuit nog treden. Maar ja, weet dat er van media al een jongen 18 meter 15 sprong. Dus eigenlijk best dan al vierde. bij de jongens. Dus die zal ik meer hebben. Daniel Veenstra. Ja, dit lijkt het een stuk beter te gaan. Dit gaat al Veel beter, richting hè? de 16 of net. Ja. Nou, ja, eerder zelf ik blij op mij. Dat is echt altijd mooi om te zien. Staan
Ja, want zijn persoonlijk record is 15,70. Nou, en dat- dat baltje leidt op 16 meter. Ja, Nou, dan weer het spannend, maar dan kan ik me voorstellen dat er bleed is. ja, Want ik ja. denk dat dit wel eens een nijper Nou, echt vrij makkelijk. Hè. Het staat nog net helemaal stil. Had nog straks een sprong hoor, dus Sprong een beetje betierd uit, vond ik. ja, het gaat niet hoe je met klim moet komen, maar hij nam de snelheid nou wel mee, dus we zullen zien wat er voor hem op een scoreboard komt. Eerst zullen we even die Fijke Stellingwerf. Ze krijgt wie het. Een wie het sprong in de eerste En poging. deze sprong liep het al een soort beter, maar hoe liep het Fijke? Drukken jongen, nee. Oh, wat spietig, wat spietig. Fijke die wacht het even, ja, zeg maar wat beter is, maar ik hier het idee dat het trokkel om dat er hem misschien nog wel over het tweede punt zou drukken, maar hier bij de insprong nog net helemaal lekker, maar nou ja, in ieder geval heel erg dreigend. Ja, de eerste persoonlijke record van Jonne is een feit. 15 meter 27 voor Daniel Veenstra. Zo'n centimeter erbij. Het is maar zo, maar toch, het telt. Maar je had nog een sprong. Zeker. En als je een PR springen, doe je het altijd goed. Ja. Ja, en je kan het beter gewoon met zo'n centimeter dan met een dikke meter of zo. Dan kun je nog eens vaker. Nou, zeg je dat net sinds iets 11. Hè. Die doet het meestal maar 81 verschil. Hier Berber Haanstra. En nee, Berber die verbetert zich wel, want die krijgt wie het. Alleen nog, ja, ik denk dat dit nog net 4 genoeg is voor de top 3. Hè, maar het wie in ieder geval een stuk beter dan haar eerste sprong. Dus wij Riemer Zielstra van Jest hem alweer kleersjoggen op de jongenskongens. Ze krijgt goed voor 15 meter 42. Zit er met treden op dit moment in de wedstrijd, maar daar ben die oren 2 springers van Vermitje nog net bij telt. Dus hij weet, de Matsavis er nog een schepje bovenop, als er mij wil. Nou ja, 15-42, dan hoop je toch richting de 16 meter. Toch nou met deze sprong te gaan. Een stukje verder, klimslag meer. De oren is goed, de insprong hek. En dan liep het dit al een stuk beter te gaan. Ja. Tje, spring hier een dikke 16 meter. Ja, en die had dus een persoonlijk record van 16,80 staan. Ja, nou dat is dan wel een voor de finale. Of tenminste, Nou ja, dat is een PR. Daar, als hij zijn eind hoe het baltje heen is. ja, dan gaat dit echt weer richting persoonlijke record. Ik denk het nog net. Ik kan het net helemaal goed inschatten, maar in ieder geval een goede tweede sprong voor Riemer Zielstra. Gangels nog De weer vrij jongere snel, broer hè? van Michiel Zielstra die springt straks in die juniorengroep. Wist ik al een wedstrijd te winnen. Eén Ja. keer van Germ en toen ik voort van alle senioren. Dus dat belooft wat straks voor die finale hier. Hè? Ja, Ik haal gewoon jet, die zijn zo niks verbaasd dat van de 4 finalisten dat er misschien wel 3 of 4 junioren in zitten. Dan Ja, nou is dat- misschien wel wishful thinking, maar, we gaan het zien. Dat zou op zich wel eens leuk wezen. maar 12 draaien, dat zou samen kennen. Ja. 16 meter 41. Martijn Zuidersma. Top 3. De afspraak geweest waar we hebben. Niels. Van tevoren kwam je wat remendel. Daniel helemaal weer kleerst, maar eerst komt Jasper Henstra. Jasper die had nog iets meer tijd om te klimmen. Dit leek het in ieder geval een stuk beter te wezen. En dit gaat dik over de 16 meter. Ja, die willen wel omhoog schreeuwen om zo ver en hoog mogelijk. Dit gaat al richting de centimeter denk ik zelfs voor Jasper. En dan jerk de commentator alweer over een persoonlijke record praten. Dus dat leek het goed te gaan. Riemer Zielstra krijgt net 1668, wel dik nummer 1 nou bij de jongens. Ja. Bij de famkes. Danielle Hielema van Gripsjerk. Ja, dit leek het heel goed te gaan. Maar nee. Nee. Er wordt het dan net aan. Nee. Goeie springster vanuit Gripskerk. Dus wij zorgen dat hier Martijn Sudersma uit Kalmenpomp kleert. De noemen Traje, of Traje, de noemen Traje op van Boeten Posthoek zitten. Er binnen fjouwen dus jongens. Ah. Ja, wij de handen gaan weer op elkaar. We gaan eerst naar Martijn Sudersma. Die had de pols op een goede plak. Volle beter staan. Ja. De leading. En dan kunnen we Dik onder de constateren centimeter. dat de jongens op dit moment
de spannende strijd al is. Ze willen allemaal naar de finale van vanmiddag. Wij hier het roer. Jasper Henstra komt tot Sontje 72 en springt er mij een persoonlijk record. Ja, dat stier op Sontje 52. Ja, 20 centimeter. Dus dat is heel keurig. Ja, en Sontje 72. Ja, dan stier je voorlopig nog gewoon in de top 5 bij de seniorenafstanden. Ja, maar de topklasse komt er ook nog bij. Dus ik hoop, ik ging er eigenlijk vanuit dat Sontje 72 net een afstand is bij mij de finale ingaan. Nou, als dat wel zo is, dan is er iets goed mis. Ja, iemand die ook nog net in de finale op dit moment zit, dat is de volgende springer bij de jongenskongens. En dat is Sietsa Lefferts, de nummer 1 van Friesland. Hij is zijn pols aan het prepareren. Bij hem komen we straks weer om. Ja, we moeten even naar de middelste batten, want daar staat iemand die ontspringend staat. En dat is Melle Veenstra. Ja. Komt uit Serhuizen. Leert bij de afdeling Boetenpost en noteerde in zijn eerste sprong een wiertsprong. Ja. Zit mooi verstoppen achter het toekje in de been. Wordt coach terug Wisse Broekstra. Ja, het is wel even familie. Zijn zuster en Wisse. Ja, dit liep het heel goed te gaan. Dit liep het super voor Melle. Ja, tot in de top en super. Dit gaat al richting de een dikke centimeter. Het zijn nog geen centje heel wezen, maar een mooie sprong. 20 is in PR. Ja, dat komt er in de buurt. Het baltje leidt op centje 72. Een mooie ontwikkeling van deze wedstrijd. Wie zorgen dat op de jongenskongens. We moeten naar de Famkes. Oh, we gaan eerst naar Sanne Boustra klaar. Er staan 2 Friese truien klaar. En Sanne gaat eerst. Ja, mij de onderin. Stiet nog nummer 1 met 14-16. Komt er nog wat bij? Ja, ja. Gaat het richting de 15 meter? Nee, gaat te scheef. Maar en dan is het echt tijd voor Sietse Lefferts. Ja, want die staat ook in de startblokken. Sietse Lefferts was zijn tweede sprong. Mij de onderin. Stiet deze pols goed? Deze pols stiet goed of net? Nee, werd te scheef. En dan wordt het een hele spannende strijd. Behaalt er zelf ook al van Smit naar het zongen. Ja. Ja, wat wie dit, Freek? Wie dit zelf net makkelijker van. Wie dit de insprong? Wat wie dit? Ja, of hij weigert te vallen voor die ene tapsprong direct al. Ja, ik weet het net. Maar in ieder geval, hij corrigeerde toen liep dat er alsnog naar de andere kant toe ging. Alleen iets te volle en dan je te vierde koers. En dan had er nog 1 sprong om zich te vestigen in die top 3. En dan zien we inmiddels dat er inderdaad die top 3 al aardig heuger is. Als die sprong van Vermitje erbij optelst. Ja, want dus dan is 1668 het tweede plak. En ik verwacht eerlijk zijn dat die jongens er echt nog wel wat bij springen. Maar goed, we wachten het nog even aan. Safir is het nog lang net. Alleen nog het maken deze wedstrijd in ieder geval al een stuk spannender. Jo, krijgen we nu nog de afstand van Melle Veenstra die is correct in de mixklasse. Centimeter 14, het tweede plak daar achter Jasper Henstra. Die hier dus wel krijgt een persoonlijk record, maar dat is Santje 22. Melle krijgt net, maar wel een hele knappe sprong voorlopig. En zo binnen de vrouwen mixklasses die er binnen, ja, Fijke, die had nog maar 2 keer wietsprong. Dat is jammer. Je ziet wel heel dreigend in de pols, maar die andere draaien gaan gewoon zo'n beetje alle draaien een dikke zandjesprong. En dat belooft nog wat voor de rest van de jongen. Achter op de batten staat alweer een Famke Kleer. Nee, die staat nog te wachten. Ik denk dat we eerst naar de jongens gaan, ja. Reinder Haanstra. Skrek goed voor 14,69. Miste bij de insprong. Ja, eigenlijk in 1 keer de swing. Dus hij bleun een beetje hingen. Kwam te let op gang met klim. En realiseerde zich misschien wel te let dat het eigenlijk best wel een goede sprong wie. Zien of er nou sneller omhoog kan komen bij de insprong. Dit liep het een stuk beter. De klim is ook beter. En dit liep het gelijk een hele goede dikke 16 meter te wijzen. Ja. Meld hem daar in ieder geval. Ik zou zeggen bij de finale. Safir is het misschien nog net. Maar nou, het is wel een richting de centimeter al. Ja. Hege 16 denk ik. En dus het tweede plak dat nota hier. En het red overal. Ja. Irza Maats. Nee, Irza gaat even zwemmen. Die gaat de wetter.
blijft dus staan op die eerste sprong van Tolve Tretjen. Is daarmee 8e en laatste op dit stuit in de Famkesgroep. Ja. Echt leuk om te zien wat voor keuzes dat die jongens meidje. Reiner Haans koos ervoor om zonder top te springen en gang daarvoor naar de uitsprong. Hij is wel toch, ja, had ik er toch net ontdekt om die laatste 2 meter, dan kennen de lieke goed aan, dan zwiept direct minder. Maak hem eerst maar eens een keer uitklimmen en als ik bovenin kom, dan kan ik misschien de hoorn op het top zetten en mezelf nog beter voordrukken. Hij kwam daarmee in ieder geval met die sprong tot 16 meter 83 en zit daarmee tweede of treden. Tweede joert. Tweede joert, ja. Van de jongen. Ja. Maar goed, nogmaals, er is van de midden een van de jongens genaamd Brent Monsma die geweldig uithellen had, want die noteerde 18 meter 15. Ja. Ja, daar is nou net iemand in de buurt kwam van de groep tot nota. Nee, dat op zich, het is mooi dat je in de buurt komt, maar het gaat er echt vooral eerst om dat je erbij zit. Want ja, echt voor Brent geldt het, als hij vermit je met mij, of Fiona nog een keer maar springen, daar gaan we vol vanuit, dan begint er alsnog op 0. Alleen dan ga je mij dan wel als laatste springen. Dus ja, als hij shot dat de rest niks springt en dat er genoeg gaat om 15, 16 meter, dan ga je je pols toch wat op een mooie plakdeel zetten. Dus je hebt voordeel als je dus eigenlijk als laatste mee springen. En dat is dus het plak voor degene die zich als beste kwalificeerd had. Nou, iemand die zich nog net kwalificeerd had, maar die we er echt zeker bij gaan willen, is Jorrit Boustra. Ze krijgt heel dreigend in de pols. Helle het derde punt krijgt net. Hier nog wel een stukje opgescoord volgens mij oer en sprong heug in. Maar nou, we schakelen eerst nog even naar de Famke scores te zien, want die gaan eerst. Nou, dat weet ik nog net. Het spant erom. Je moet ze beide in de gaten hoor. Ik denk inderdaad dat Jorrit die wierst al even naar Hieke. Waar je de eerst? Wordt het Hieke Vogel van mijn naam. Die nota zonder stiert in de Famkesgroep met die 12 meter 61. Hieke gaat eerst denk ik. Jorrit die... Ja, dat is wel irritant, want ja, Jorrit mat nou ook, want zijn stoppenjacht gaat al op oranje. En waar volgen we dan? Beide. Ja, en Jorrit die had de pols. Nee, los. Ja. Jorrit ziet al haast heel bij. Hier weer maar een knop, Hannes. Ja. Dat we even de stoppenjacht even op pauze zetten gewoon, maar dan konden ze mooi om de beurten springen. Ja, nou ja, die knop die had degene die in het zonbed zit. Alleen het is een beetje vervelend. De springers hebben ongeveer een minuten tijd om de stok droeg te maken. Om op het juiste plak te zetten. Om weer erin om zich kleed te maken voor de sprong. Dan maakt ze voor. Ik zeg zo een minuut. Ik weet niet meer precies hoeveel het is. 2 minuten 15. 2 minuten 15, ja. Dan maakt ze van de scores afwezen. Ja, de laatste 30 seconden had ze maar een stoplucht. Die shudden meestal in het publiek net. Maar die shudden springers voor. Op het moment dat het green is, dan mag je gewoon springen. En op het moment dat er oranje wordt, dan heeft nog 30 seconden, waarvan er in de laatste 10 seconden nog begint te knipperen. Als het dan net van de scores af is, dan kan je nog een Nederlandse recordsprong hebben, maar dan telt die sprong net. Dat hebben ze eigenlijk invoerd omdat, de vroeger leppers wien, die dienen soms wat 10 minuten een kwartier over een sprong. Doordat, en we hebben nog een keer. Dus voor het verloop van de wedstrijd, om er een beetje tempo in te houden, is dat natuurlijk ideaal. Maar je wil eigenlijk net dat je gehaast moet beginnen met de sprong of dat er 2 springers tegelijk springen. Want dat is voor u heel lastig om te volgen waar wij volgen. Nou, als wat vervelend is, dat het nou met 2 een hele minuut stilheid. Ja, dus dan mag we inderdaad het tijd mogelijk wijzen om het zo in te richten dat er elke minuut in je springt. Ja, goed, er is iemand die begint dus de stapjachten en die had eigenlijk als taak gekregen om het een beetje om en om te doen. Dus het begint met A of met B, dan A naar C. Dat er wat verrinning zit, maar gaandeweg dan springt er in je wiet en dan gaat die weer even sneller. Dus dat, daar zit al wel wat een verrinning. Even de focus op de eerste batter, want daar staat klaar Noah de Boer, een van de kanshebbers, misschien zelfs wel voor de titel Koninginne. Ze springt nog bij de Famkes, maar had al een PR van roem over de 15 meter. De eerste pols liep het heel 40 in. Dit gaat haast goed, maar krijgt net helemaal. Jongen.
op dit terug terug Hannes? Ja. Het is Dat echt, weet zeg. het is echt prachtig om te zien. Hè? Zij had zo'n gigantisch sterke loop. Want ze zit echt voor het derde punt al echt nog. Ja, ze mag misschien nog een oor of dat 2 meter klimmen. Zij pakt echt die winst uit die oor in. Echt een turnoor in. Fel, krachtig en is sterk genoeg om er gewoon nog in te drukken. Maar Maar goed, ze had dit, nog een sprong. dit is hem nog net. Ze zit nog op nummer 2, maar... Ja, de middelste batter die leidt even stil, want daar zijn maar 4 deelnemers, 4 mixklassers. Daar is nota de eerste afstand deelzet toch Jasper Henstra van Gripsjerk, Santje 22. Wij gaan in de Famkesgroep nog 1 deelnemer, Nienke Kampen van het Heidenskip dadelijk. En bij de jongens, ja, daar beginnen we dadelijk ik bovenop. Dus het wachtje is even op de sprong van de eerste batter. Dat jou dus misschien nog even gelegenheid om erom te komen op het verhaal wat Hannes in het begin al vertelde. We springen nou eerst 3 keer en je kan wel een Nederlandse record springen. Maar vervolgens ga je dan terug naar de finale en dan begin je weer op 0. Ja. Nou, dat we dat even de stand van verleden jaar erbij pakken. Toen was het Wisse Broekstra Kening met 2091. De koningin weer toen Sigrid Bokma met 1666. En de prins was toen Timo van der Knaap met 1869. Maar al die 3 namen weer net de sterkste in de voorronde. Want dat waren Arne Galema en Marit van der Wal en Germ Terpstra en Sietse Lefferts en Noah de Boer. Nou ja, die zijn alle wel naar de finale gegaan, maar dan kregen we dus 3 orennamen die uiteindelijk met de titels vertrokken. Nou, dat is dus het koningslepen. Ja, het is eigenlijk een beetje zoals bij de atletiek. Eerst gewoon kwalificeren, teruggaan naar de belangrijkste ronde en dat is die finale ronde. Die zal straks in dezelfde nieuw beginnen. We zien hier Nienke Kampen, die sluit de tweede ronde af. Ja. En die verbetert haar absoluut net. Blijft staan op 12,84. En dat brengt dus bij alle 3 scoren bij de derde ronde. Ja, zo is hij vaak die rol in de laatste 3 of verder. Ja, dit meen ik al even verder. Ja, hoe zou dat? Ja. Maar alle mensen die het in de voorronde wonnen, Ja. pakken dus net de titel. Nee, zo. Ja. Maar het is ook wel zo best dat er in de voorronde volle verder sprong was. Ja. Nou, Brandsma had dan zo'n dikke 21 meter. Ja. En toen ging de titel naar Tevens Hopman met een 20 meter sprongje. Ja. Dat kan in dit toernooi. Tweede en laatste ronde voor de mixklassers, voor de jongens en voor de famkes. En op de middelste batten, daar staat de pols al klaar voor Dietmar van der Wal. Tweede plak met 16,90. En hier bij de jongens, ik denk dat die als eerste gaat, Wieger Bielsma. 14,80, dat is op dit stuit van de jongen het 5e plak. En ik denk dat we met Wieger beginnen. Ja. En Wieger die hier, ze krijgt bijna een kopie van zijn eerste sprong. Daar hier de 14,80, toen hier de 14 roen. Toen zijn we al, hij kan die pols wel een hele meter verder zetten. Hij springt een degelijke wedstrijd, maar het zou mooi zijn als hij nog eens even richting de 15 meter kan. Dus die pols en een verder en hetzelfde van. Oei. Nee. Mist bij de insprong. De pols volledig. En dat is zoer. Dus Wieger Bielsma is voor Fionne uitsprong. De man uit Gerkes-Kleester, die is hier op dit koningslepen klaar in de jongensgroep. Middelste batter, Dietmar van der Wal. Die leert naar Wal, zijn zuster is vlein die met 4 jaar pensioen gegaan, Marit van der Wal. Kam krijgt dat 60 zo'n jongen toch een zakken al bij die insprong wat. Zal zichzelf daar toch net verbeteren. Maar zullen we weer omzien op een degelijke wedstrijd. Ja, top 5 kan er uit de holle zetten. Ja, Denk ik net dat het er echt op rekenen is. nee, dat denk ik net. Ik weet het net. Nou, maar toch wel heel wat in de slof zitten, maar... Bij de famkes, Nienke Klein-Velderman. Ja, treedje 51, treedje 58. Zit gewoon op tweede plak in die, Ja. in die famkesgroep. Ja, een degelijke springster. Nou, is ze wie het gaat, denk ik. Deze pols die helpt ze net. Nee.
zit dus voorlopig in de wachtkamer, want in de groep Famkes / Vrouwen gaan er 5 uur naar de finale uiteindelijk. Ze stiert op dit stuit treden. Weet ik dat er van de media al in de 40 meter west is, dus dan ben je al vierde. Ja. En dan zullen wij op jonge stopklassers komen. Daniel Veenstra al weer klaarstaan. Hij had een topwedstrijd. Hij sprong in het begin 15. 14. Toen maakte ze zijn persoonlijke record 15 4 centimeter boven zijn persoonlijke record op. Alleen daar zit nog wel volle meer in. Hè? Ja, zeker. Want in mijn beleving gaan er nog wat onder betierde Ja, kant dat uit. zei het. Ja, Heeg ja. uit de stok en dan zweeft maar een zakkenstaallijk een heel aan de onder. Ja, maar het is even de vraag of ze nog tiert had voor nog een tweede slag. Maar ik Nee, maar kist me langer beet horen. Ja, dat klopt. Ja. En maar dan komt toch wat verder. Je moet het maar eens even waarom zien, want deze livestreams die binnen onmiddellijk waarom te zien. Kun je zelf scrollen. Daniel Veenstra, mij de oren. zit er nog meer in? De insprong is goed, de pols zit op het er goede nog plak. meer in? Ah, Oei. nee. De coach, Misgreep en fort een draai om een stok, hè? ja. Steven Jan hier gelijk al door, die zei via direct niks. Dus nee, dan, nou ja, goed dan. Hij had een mooie wedstrijdsprong. Het is net genoeg om zich te kwalificeren voor de finale van Fionne. Maar Maar een lekker van het klassement, hè? een mooi persoonlijk record. Heeft je zo'n zondag neemt Ja. aan mij. En dan zullen we zien wat Riemer Zielstra uit Jest hem nog kan man. Nou, maar eerst de middelste bad, hè? Ja. Want daar zit Fijke Stellingwerf. Na 2 weersprong, wat ken die? Fijke, dit liep het beter. Nee, ik ga 3 keer zwemmen, jongen. Nee, ja. Fijke Stellingwerf van Koudem. Ja, nee, dat had probleem met de loopinsprong. En dan zak je eigenlijk een leak. En 3 keer te wetter. hier wat Noorden jongen voor zich jongen, denk ik. Maar dat zei zo. Berber Haanstra. De Famkes. Coach Rudy Walter daarachter. Maar onderin. En dit lijkt het goed te gaan voor Berber. Dit lijkt het heel goed te gaan. Get hier richting de top draaien. Ja, En zeker. ze is die al 5e. Maar nou richting Balsie, hè? 12,98. En ja, ze sprint het zo met de goed stabiliteit is eigenlijk. Maar dit lijkt een heel goede ontwikkeling voor Berber Haanstra. En ik ben benieuwd wat er op het scorebord komt. Ik denk dat ze naar de derde plek op schoot. Had als persoonlijk record staan 3,75. Nou. Zou me niks verbazen dat ze daar aardig in de buurt komt, ja? 3,66. Correct net een persoonlijk record, maar Maar wel redden dus. wel redden, ja. Safir had ze dit seizoen nog net west. En het is eigenlijk maar vlak onder haar persoonlijk record, dus dat is keurig. Riemer Zielstra. Ja, bij de jongens. Jongen uit Jesthem. Ze krijgt goed voor 16,68. Krijgt geen persoonlijk record ook. Maar wij Nee, zullen zien, 86 is dat. wij zullen zien wat er in zijn derde sprong doet. Want hij is dus wel in vorm. De schongers leidt hem. De insprong is goed. Dit lijkt het heel goed te gaan voor Riemer Zielstra. Maar Nee, nou, hij hij gaat gaat uit wat koers. te scheef. Maar inderdaad, dat is jammer. Want hij ziet wel lekker in de pols. Het mag al hier even kloppen. En dan gaan wij naar de middelste batten, want daar is de leider ontnota, Jasper Henstra. Een goede sterke onderin. Goede insprong en ja, daar bloot het eigenlijk ook wel bij. Nou ja, die kreeg dat persoonlijk record van Santje 22 en dat is nog altijd de vierste afstand van de jonge ontnota. Ja, Melle Veenstra kan nog verder springen. Die is als laatste in die mixklasse. Maar goed, die zal dan wel een hele meter verder maat als krijgt. En als Sint-Pierre. En als hij, ja. Goed, dan zullen we naar de Famkes klasse. Daniel Hielema uit Griepskerk zit daar al weer klaar. Ja, vijfde plak ter nota met 13,5. En dan weet je eigenlijk al dat het net genoeg wezen zal, dus er Nee. zal wat bij matten. Zit wat te vlug en te brik. Ja. Nee. Daniel Hilma van Griepskerk is hier klaar in Burgum. Ja, het gaat vol te snel, dus just die onderin die gang eigenlijk gelijk oer in klim. Er zit net echt een insprong in. Dus die hicht en alles, die konden ze net echt pakken bij de insprong. En dan is het de beurt vervolgens alweer aan Sanne Boustra, die nog steeds
nummer 1 die heeft mij die 14 meter 16. En eigenlijk daarmee op een gedeelde plak staat. En ik denk eigenlijk dat Sanne had tredje zo'n 90 verder is dan die van Hilde van der Wij. Maar dat weet ik net zeker. Wist u dat? Ja. Freek? Nou, daar geven we dan maar even vanuit. Maar Sanne had natuurlijk nou nog een poging. Ja, en Sanne weet ik dat er nog 8 vrouwen komen. Ja, dat is examen. Maar voor... ja, In klopt. de famkesgroep zit ze nog heeg. Dus heel Je van mag der Wij springt eigenlijk- bij de vrouwen. Je moet eigenlijk nog wel een meter erbij. Ik denk dat we Maar- eerst gaan naar de jongensbatten. Want daar staat Martijn Sudersma. En die had Santje 46. En dat is 4 bij de vierstondernota bij de jongens. Sien-PR is van begin dit jaar Santje 92. Hij wil ik heel graag een keer die 8 meter ontdekken. En hij is in staat om dat te doen. Sterke jongen. Ja. Grutte, sterke jongen. Groeit verleden hier. Spieren met mij groeit. En dit is net van net de nummer 2 in het klassement in Friesland. Achter Sietse. Wel op eerbiedig afstand, maar wel duidelijk de nummer 2. Dus hij kent het wel. Goeie oor en goeie insprong. En dit liep het eigenlijk... Oeh, hij zakkert. Ja, nee. Nee. Het is Hij goeie gaat voort. oor en goeie insprong. Maar ja, het klim... let het ten wens noemen, zeg maar. Hij zakkert inderdaad even bij de... Bij Ik het leer klim. voort. Ja. Ik word glad weer. Ja, hij... Middelste batten. Wij sjoggen naar de binnenste bad. Melle Veenstra. Nee, Melle je zwem. Los maar. Mij wel even wat jij er los laten. Ja, komt gevaarlijk in de buurt van de schons. En dan kunnen we direct terugschakelen naar die Frieske trui daar op het batten bij de Famkes. Sanne Boustra. Ja, die is in vorm. 14, 16, 13, 90, de 12 eerste afstand nog nota van de jongen. Ja. Lichte klimster zijn wel. Springt makkelijk uit. Ja, en die zal echt wel eens een keer 15 meter springen willen. Ja, dat ken ze ook makkelijk. Nou, had ze Alleen nog gaat nooit in. maar nou gebeuren. Zo, dit leek het al heel goed te gaan. Nog maar die uitsprong. Ja, dat gaat ze, Nou, daar hè. hebben we er. Een dikke. Ik hoop net Ja, dat het ja, handje ja. de 4 achteruit weer krijgt die het steen gaan. Nee. Want het achterste punt in Zandberg wordt metten. Maar dit is 15 meter, denk ik. Ook Ja, net. dik. Maar je het zien. Dan wacht je nou heen wat er op het scorebord komt. Maar dit is in ieder geval een afstand waarbij ze zich denk ik wonmengt in de topklasse voor de vrouwen voor straks. 14 93 wie haar persoonlijk record. Want nota had ze ook dit seizoen sprong, dus de progressie weer er wel. Maar dit is een heel eind verder dan wat er op een scorebord zit. Spannend voor Dikke 15 Sanne meter. Boustra. Wat komt er op het scorebord? Ze had natuurlijk zien dat Noah de Boer al 15 43 leert. Hè? 15 meter 29 en dan 15 meter 29 van Sanne schakelen Boustra. wij gelijk terug naar de jongensklasse, want daar is nou de ontknoping. Of Sietse Lefferts mij gaat in de finale of net. Hij moet zich nog plaatsen. Hij moet zich nog plaatsen. Wij, kan hij mag even terug. Ja, wij zullen zien wat Sietse doet. 2 keer een minne insprong, waardoor er eigenlijk zijn sprong verlen. Hij mat nou recht. En hij kent het makkelijk. Ziet ze mij de oor in. Gaat er mij naar de finale. Deze oor in is goed. Nee, Nee, hij ziet gaat ze net redt mee. het net op. En dan is de Vlokt een eerste keer. grote verrassing al een feit. Ja. Want ek verleden jaar miste hij hier de titel prins. Want toen weer er een Timo van der Knaap die een nieuw persoonlijk record leepte. En ek toen weer ziet ze 4 en 4 uit de favoriet. Ja. En nou komt hij gewoon net over het derde punt in die laatste sprong. En mij hij dus jong net in die finale. Nee. En dat is een daverende verrassing. Ja, het is eigenlijk ook wel een beetje een opmaat al richting de echte grote wedstrijden. Natuurlijk is het Koningslepen één van de groten. Maar ja, hier, dit is een wedstrijd waar je steen willen. En waar je eigenlijk rustig naar tab bouwen. En het is vaak zo, degene die deze wedstrijd wint, dat is tenminste heel vaak op een reis geweest, die wordt ook Fries kampioen. Dus bij sommige springers, werkt dat wel een beetje mee in hun achterhollen. Maar het is zoer voor Sietse Leffers dat er de finale mist. Irza Maats. Bij de Famkes. En die gaat nou te vlug naar de oorkant. Stier op het achtste plak. Maar tolve trekje. Nou, ik denk net dat er een prototype komt.
Nee, dan hebben we toch al 3 mooie persoonlijke records noteren kent. Niels krijgt dus die 15:29 van Sanne Boustra. Voor het eerst over de 15 meter. Jasper Henstra bij de mixklasse noteerde Santje 22, werd de eerste. Ja, en bij de jongens, daar weer Daniel Veenstra met die 15 zondag die een PR sprong. Maar ja, het levert hem net meer op als het 4e plak. Nee. Dus hij weet toch al zeker dat hij geen finale springen zal. Maar volle verrassender is, dat ziet ze levens dat ik al weet. Ja. En daar hier naar de mensen bereiken, Hans. Nee. En we zien nou dat Reiner Haanstra zich klaar maakt voor zijn sprong. Of eigenlijk komt er al aan. Hij zit op dit moment op nummer 2. Had een extra top bovenop de pols zetten. Had er nou de tijd. Ja, hè, daar gaat er. Richting een nijpersoonlijk record. Dit is dikke Santje, een hele meter. Hij verpulvert hier alles. Haha. Is dit 18 meter, Hans? Ik denk het haast wel. Het baltje leidt op dit moment op Santje 46. Nou, Dan is het dik 18 dan meter. is het dik 18 meter. En ja, daarmee plaatste hem denk ik als nummer 1. Of ja, dat Boustra maar het heel raar man. Maar als nummer 1 in eerste instantie voor de finale. En dan is het wel heel zoer voor hem dat deze afstand eigenlijk alleen nog maar een plekje in de finale verhoort. Nee, dat is echt een klassement, hè? Het is eigenlijk het klassement, Ja, maar voor en een Fionne, persoonlijk record. voor Fionne telt het in ieder geval net met mij. 18 meter 44. En als we het... Dik, nee, persoonlijk record. En ik verder als Brent Monsma van de media met die 18-15. Dus hij is nou echt de nummer 1 in de categorie, jongens. Ja, fantastisch voor hem. En hij had het platje voor en eerlijk zijn, liep het nog steeds heel makkelijk te gaan. Hè? Dus ik verwacht misschien wel straks een jongetje meter zelfs wel. Maar goed, leven net op een zaak voor iedereen. Een biesje eerst naar de famkesklasse. Daar staat Hieke Vogelkleer voor haar derde sprong. Eerste sprong 12,61, tweede sprong 4. Kan zij zich nou nog mengen in de finale? Nee. Mat loslitten en dan is ik Hieke Vogel van mijn naam voor Fionne uitsprong. Dan zijn er nog 3 springers oer. Noah de Boer, zien we straks. Die maakt het haar pols klaar. Degene die als eerste gaat, dat is de laatste van de jongensklasse. Dat is Jorrit Boustra. Ze krijgt goed voor 12,80 meter. Toen een spectaculaire wiertsprong. En ja, wil Jorrit mij in de top 3, dan zal er voorbij de 1668 van Riemer Sielstra springen, matten. Nee, de Santje 46 van Martijn maar Dat erover. klopt, ja. Dat is de drompel. Zijn heel geleid gewoon bij die jongens, Dat Hans. is een heel eind, maar wat denkst du? Zou er het wan? Nou ja. Ik zag het een bol wan eigenlijk. Nou ja, dan had er wel een dik PR nodig. Ja, maar Hij had ooit een keer Santje 40 sprong. Ja, maar dit is een jongen, ik zeg hem, krijg toch, hij is gebrandjoerd. Hij had er zin in. En hij Het derde punt, hè? Daar Ja, komt maar- er heel vaak krijg net doorheen. En, Nee. en daar gaat het om. Als dat lukt, Nee, klopt. dan kan het. Ja, maar dit is wel echt zijn scores voor dit soort springers. Snelle klimmer. Hij mat inderdaad, krijgt even stilstaan en hoe het derde punt. Maar hij bloot je zo lekker hing in die pols. We zullen het zien. Bij de onderin. Mat een nieuw persoonlijk record springen. Dit leek het heel goed te gaan. Alleen nog- Oeh, dat komt er aan. nee, Maar het gaat te hut. dit te snel. is Ja, en dan schande. is echt Jorrit Boustra voor Fionne uitsprong. Had goed sprong. Alleen nog, ja, kon correct net genoeg brengen om in het geweld van die top 3 mee te doen. Het laatste mansje, het jongste mansje, dat kunnen we nou jaren willen van haar. Precies, die zal vast nog wel eens een keer een hoor hier prins worden. Maar ja, dat wordt hem nieuw net. Hij hier eigenlijk met deze sprong beginnen matten. Dan hier een mooi uitbouwen kennen. Dan zien wij vervolgens naar Noah de Boer. We zien pols 4 in het water staan. Zij goed die pols maar bij het stikkerke vast te houden en dan moet ze nog maar 3 meter klimmen. Dit gaat heel goed voor Noah de Boer. Ken ik ook die 15 meter, hè? Zij Ken dan- ik ook die ja, 15 ja, meter. ja. Oeh, komt Dit naast het liep- bansje ja, wel. hè, ja. En dan zit je Spannend. echt over de 15 meter. Ik Dit- denk dat het bansje Ja. krijgt nog via de leid, maar wat een klasse dus. In haar tweede sprong Noah de Boer van Exmoire. En dan wordt het straks ook voor de damesklasse spannend. Want ja, de 12 famkes al voorbij de 15 meter springen. Dan moet ze Dat door sowieso- de vrouw ook net al een keer. Nee, hè? dan moet ze vol in de bak. En zo ontwikkelt deze wedstrijd zich heel langzaam tot een topwedstrijd. Jorrit Boustra, toch nog 16 meter, hè? 16 meter in, ja, super.
En dan vierste vleugel al een keer. Komt krijg wat de kwaad fietje. Of noem maar fjouwer. 15 meter 0 treien voor Noah de Boer. De tweede dus bij de Famkes die door de 15 meter komt. Een wedstrijd van heeg niveau daar. En dan is de 14-16. Zij zetten de vrouwen onder werk in. Ja, het is denk ik het waaier. Iedereen had er meer zin in en de spieren zijn wat warmer. Dus dat wil nog niet zoveel zeggen. En ja, het is natuurlijk een van de eerste grote wedstrijden. Dus ja, hier willen je staan. Dus hier gaan ze zich op voorbereid. De laatste springster alweer, Nienke Kampen. In haar eerste sprong goed van 12,84, toen over 43. Ja, moet nog een beetje in de wedstrijd groeien. Maar ja, dit is natuurlijk een hele ervaring om hier te staan en om hier al mee te doen. En Jorik Bakstra komt nog tot 16:01. En daar dus die finalisten zijn bekend voor de prinsenfinale. Maak het nog even haar klimboon even goed, goed plakkerig, zeg maar. Ja, we gaan daar Coach Rudy zit erachter. Junioren. En u ziet de Harker daar al het zandbed helemaal klaarmaken. Want de junioren die willen ver, die kunnen ver en ze gaan vandaag ook ver. Dus daarom wordt er even goed gehyped. Want de junioren... Nienke Kampen, uit het heidenskip. Visualiseert Visualiseert nog even wat ze goed met van. Schutter sprong nog even een keer voor zich. Komt om mij de onderin. Doekt een beetje in de pols. Maar op zich liep het net in Sarah van Nienke. Maakt het haar beste sprong voor Fionne. Alleen nog het er net genoeg voor de finale. En ja, ze kennen op zich wel waarom zijn op een degelijke wedstrijd. Maar is voor Fionne klaar. En dan maakt ze wij ons klaar voor de volgende drie categorieën. Ja, onder de parasol zorgen er in de vierde de meter staan. Lekker in het jongenssentje. Warm genoeg. Ja, het wordt alle keer digitaal inlezen in het wurg. De meetstok komt in Zandbed. Dat is alle keer inmetten hier. Die maken het een draaienhoek en dan wordt dat op de millimeter nauwkeurig. De afstand noteert. Die afstand van de eerste ronde, die ben alle keer dien. Kunnen we melden dat de finale voor de titel Prins bekend is. Dat er als verrassende nummer 1 bovenom staat 1844. Begint straks weer op 0. Maar zit er dus bij. Martijn Zuidersma met die Santjes 46 is de nummer 3 die erin gaat. Want van de midden Brent Bonsma met 1815, dat is de derde finalist. Die 3 jongens, die zullen we Fionne waarom in de finale voor de titel Prins. En dan zullen we gelijk 2 kanonnen op een score staan. Bij de junioren beginnen we met de Nederlandse record, Nederlands kampioen van vorig jaar, Michiel Zielstra. En die had de pols gelijk heel goed staan. Dit gaat al richting de 90 meter. Zo! Michiel Zielstra, even gelijk met vuurwerk. Dat liep het erop. Hij wil zo graag een keer die 20 meter springen. Ja, nou, hij komt in de buurt. Wils wij ook de polskleersjoggen staan voor de regerend Fries kampioen Rutger Piersma. Bij de senioren. Bij de senioren, ja. Rutger meiden onderin. Glier het in de insprong en ja, dan is de sprong eigenlijk verleden. Zul je net tevreden maar wezen, maar wat een openingssprong van Michiel Zielstra. Wie wacht je even wat er op een scorebord komt, maar... En hij springt voor het eerst van zijn leven. 20 draaien! Eindelijk is er die 20 meter. Hij zit er al wekens in om te hikken, maar ja, het woord heel dit maar krijgt net erin gaan, maar daar is hij, hè. Super. Hanneke Westert bij de vrouwen. Gaat richting de 4 meter. Ja, en ik denk dat daar... Ja, ik ben nog steeds even een beetje onder de indruk van Michiel Zielstra. Ik feliciteer toch alle clubgenoten en andere concurrenten, successen. Maar goed, de junioren spring ik met de senioren mee en deze telt. Dus deze stiert. Ik denk dat we in ieder geval al 1 junior voor de finale gaan. Altijd zat er ook je Freek. Nou ja. We wachten nog even af. Dan had er nog een paar klasbakken komen. In ieder geval is het een mooie drempelafstand. Ja, deze jongen sprong verleden naar bij de junioren. Ja. Rutger Haanstra kwam hier in Burgum ook alles tot 2054 zou de hollen. Ja,
vorige wedstrijd hier wonder in Burgum met 2035. Ja, en Wils wij hier op een juniors komen zorgen dat Mats Stolzman zich wat vermeten had. Ja. Deze pols zit een hele meter te vier. Had het verkeerde streepje waarschijnlijk onhouden. Want hij had hem vast en hij kan hem eigenlijk wel loslaten. En begint dan met een wiet pak. Wij zorgen eerst naar de seniorenschons. Waar Rutger Haanstra klaar zit voor zijn eerste sprong. En ja, zijn eerste sprong is toch echt wel lekker. Wist je wat hij gelijk goed zit? Hoeft net gelijk zo'n dikke klapper als Michiel Zielstra te wijzen. Maar in ieder geval een sprong waarbij de loop en de insprong gewoon lekker rennen. Waarbij dat goed uitkomt. Waarbij dat het plak wist waar de pols eigenlijk op het derde punt zo goed mogelijk even bloot steen. Zodat het voor de volgende sprong kerst uitbouwen. Net zo'n sprong als nou. Rutger Haanstra komt wel onklimmend aan, maar zelfs het bij zijn insprong, hij doekte er wat in het wie, omdat er eigenlijk een hele meter van tevoren eigenlijk al afzetten. weer dribbelen, hè? Ja, en dat is een net lekker begin voor Rutger Haanstra. Wie de vrouwje, Pietrix Westra, plaatselijk favoriete, komt hier uit Burgum. Ik voormalig jeugdkampioen van Nederland. En die begint hier echt degelijk. Zeg dat Hanneke Westert noteerde 14:45. Staat er als nummer 1 bij de vrouwje. Maar overal staat hij gewoon treden. Want er zijn 12 famkes over de 15 meter die nog bovenaan staan. Dus daar kunnen we dus al constateren dat bijvoorbeeld die Hilde van der Wij van Medje, die 14:16, dat al haast een drompel wordt. Ja. Dus wij bij de juniorenskons Hendrik Jacob Kralsjoggen. Meiden onderin. Dit liep het heel goed te gaan. Krijgt er deze pols over de derde punt? Nee, het wordt wie het pak. Rutger Haanstra bij de senioren noteerde toch nog Santjen zo'n 40 na die misleren insprong. Rutger Piersma daar voorlopig nog eerste met 18:01. Afstand voor de statistieken, want daar doe je het voor net voor. Nee. Pietrix Westra noteerde 3:90 bij de vrouwje. Nou, dat is denk ik al haast te min voor de top 5. Ja. Dan zien wij op een middelste skons dat Naart Bronsma klaar zit voor zijn eerste sprong. Hier in ons vorige livestream verslag even bij waarom lust het. En ja, zij krijgt je mij dat ik net zo negatief voor wijzen moest. Nou, dat is natuurlijk nooit de bedoeling. Ik zei, dan mast me wat meer onleiding Jan om positief over die te praten. Dus, ja, gewoon via de springen. ja, ik hoop dat we een betere sprong van Naart joggen. Het is wel echt een wedstrijd waar hij kan pieken. Houdt van die spanning. Visualiseert nog even zijn sprong voor hem. Als de loopinsprong bij die Naart lekker rent, dan eerder wel te verslaan, maar dan wordt het een stuk dreger. Hopen dat het nou zijn wedstrijd wordt. Maar onderin, dit liep het. Nee, hij had hem nog net lekker. Hier nou krijg ik droog. Ja, hij weet Maar het volle zelf. positieve keer wat net meisje, Hannes. Ik voerde er een mooi verhaal van mij, maar nee, hij moet even beter erin komen en dan wordt het voor hemzelf ook een stuk makkelijker. Maar goed, dat hoor ik hem net vertellen. Wij gaan naar de vrouwje, want daar is het Marije Rijsma klaar. En die noteerde dit hier ook al 15 meter. En dat had ze misschien Joert wel nodig om mij te kennen naar die finale. Nou, redelijk begin. Ik denk ik richting de 14 meter, maar gang nog wat te vlug. Ja. En dan maken we gauw terug naar de junioren, want Sietse Ketelaar is echt een jongen die het soms zomaar uit de slof zitten kent. De man uit Heeg, Ja. traint in drills. Sietse Ketelaar. Maar een goede onderin. Dit is een goede Nee. sprong. Had hem zo snel, zo lekker dat er eigenlijk gewoon, dat die pols eigenlijk te vier zit. Maar het is omdat er eigenlijk die pols zo snel weer omloopt bij de insprong. Dus eigenlijk kwam dit gewoon omdat er, super sprong. Gaan we dan verder met Almiro Wildera. Dan zien wij dat op een middelste skons al een Friese vlag te nucleer staat. En dat betekent dat tevens Hopma er net is, denk ik. Want die staat oorspronkelijk op het programma. Maar Freya Kramer zet zijn pols op het goede plak.
Hij meert nog even bij de steenmat. Je ziet verschillende kleuren stickers. Het gele stickerke is de 9 meter. En Sam meert de springer voor zijn sprong. Het plak waar hij denkt dat de pols in het midden even stil bloot staan. Zodat er alle tijd had om omhoog te klimmen. En dat had natuurlijk alles te krijgen met die onrensnelheid. Hoe vier dat van tevoren afzest. En ja, hoe verder dat springen wordt, hoe nauwkeuriger dat al hier komt. Ziet Frederik Kramer staan? Ziet ze, klopt dat er tevens aanwezig is? Dat is de vraag. Nou, Ja, de technische commissie weet ook even net waar Tevens is. Het verschil tussen Frederik en Tevens. Dus ja, nee, maar even voor onze administratie, dat wij weten, dan zetten we die even. Nou. Ja, Femke Rispers. Stiert kleer bij de vrouwen. Die had natuurlijk wekenlang dat Frieske tricot om mijn schouders aan. Maar die er in één keer al hebt, toch meerdere vrouwen. En ik ga kijken naar Femke Rispers. En die zal wel even wat revanche hebben. En die begint heel aardig, mag ik zeggen. Ja, een goede beginsprong. Wils wijsjoggen naar Frederik Kramer, degene die nou het Friese vlag toernooi had. Degelijk hier. Goeie sprong. Had de Pools dit hier een stuk verder in het web te krijgen. Dit leek een hele goede sprong voor Frederik Kramer te worden. Dit gaat al richting de 20. Hele dikke 20 meter. Ja. Super. Het ziet er alweer een skofje aan te komen. Hij begon dit seizoen echt heel goed. Al een keer 2024 al. Heel betijd het seizoen al. Ja, Had nou. even de loop kwijt west. Had even een omschakel in matten. Had echt de meeste wedstrijden won bij de senioren. Maar die vierde sprongen die hier we eigenlijk nog net zien. Nou, dit is in ieder geval een hele dikke 20 meter. Ik denk geen persoonlijk record. Dat zit op 20,74. Ja, die krijgt 20,79. Dat zit er vlakbij al. maar. Auke Jan Jilderda. De tusfavoriet. Auke Jan, die gaat te scheef. Niemand loslitten. Maar wat komt er op het scorebord voor Frederik Kramer in zijn eerste sprong? Maar ik ben heel benieuwd wat Frederik Kramer hier neerzet. Wils Femke Rispers daar. 20, 94. Persoonlijk record. Nee, persoonlijk record. Dik naar persoonlijk record. Geen 20 meter. En dan ga ik me even raar vergist qua afstand. Maar jongen. Hier weer de vaart hier, hè. Ik al kampioen maar West. Maar jongen. Nou komt het in beeld die 21 meter. Want dan is nog maar een heel iets eindje. En het ging vrij makkelijk, vond ik. En daarna zie je steen 14,66. Die is van Femke Rispers. En die is dus de nieuwe liester bij de vrouwen. Weet wel dat er nog 2 Famkes boven staan. Maar ja, deze man is voorlopig de man van de jongen, hè? Frederik Kramer. 20,94, ja. Eigenlijk zou je bijna rust willen nemen. Je weet zeker dat je al in de finale meedoet. Je krijgt een spaarje voor de volgende rondes. Maar zo'n man is Frederik Kramer net. Ja, dan zien we hier Wisse Broekstra op het schons. Vaart die goed voor 20 meter 41. 91, sorry. Daar is er dit hier nog net een tak aan. Hij joeg het eigenlijk in de krant al aan. Ja, hij joeg het eigenlijk in de krant al aan. Het is nog net helemaal min hier. Wiels wij hier trouwens even naar Inger Haanstra op de Famkeskons. Ja, Inger springt direct best, ja. Daar gaat ze wel. Oh, dit liep erop. Deze dame die had even de Frieske trui aan mijn schouders aan, want ze sprong 16 meter 6 in het heidenskip. Nou, dit is echt heel van de eerste lijn. door de 16 meter. Zo. Sterker nog, de enige 16 meter bij de vrouwen van Friesland. Dat nota dit seizoen. Ja, toen kwam Sigrid Bokma met 15 jaar nodig en die pakte toen de trui weer oor. Ja. Maar die vrouwen ben niet voor. Nou, Ziet ze Bokma. Nee, Oei. ziet ze die mist hem bij de hoorn. bloeddroeg. Moet er dan verder. Nou, dan zien wij naar Wisse Broekstra. Ja, eigenlijk de titelverdediger, de koning. Nou nog, de regerend koning van Burgum. Als junior, hè? Ja, joeg eigenlijk on. Het is net mijn seizoen. Het wol net, het rint net. Geen probleem in de Dat loop. steer bij de omroep op een site trouwens. Ja, Oh, dat zei sorry. ze in de krant. Ja, nou ja, goed. Dit liep in ieder geval voor Wisse al, nou op zich al redelijk erin. Gaat wat uit koers, helaas. Sprong als jonkje hier al 2022. Ja, Is nog altijd het Nederlands record. Hier in Burgum.
En als junior dus 2091, dat weer toen een Fries record. Dat is intussen verbeterd door Germ Terpstra. Maar het jouwt wel om dat wist hier vaak in Burgum 4 lept. Ja. En zat man er dus alleen direct die koningstitel pakte. Maar ja, dit is toch een oorseizoen. Hij griemt een protte met oor in om. Rare dribbel erin, snelheid eruit. En ja, die blokkade zal er toch uitmaken als hij wel vooruit wil. Ja. En ja, eigenlijk staat de nummer 1 op dit moment voor op schoon. Nou, Germ Terpstra, degene die dit hier 4 wij de meeste dijtitels oer alles won had. En ja, eigenlijk nou ja, is het wel uniek dat een junior Safvolle Noel won had. Maar we zullen het zien. Het is, ja, het is natuurlijk een van de eerste grote wedstrijden. Jou wat meer druk. Ik ging ervan uit dat hij daar wel mee om kan gaan. Maar we zien eerst nog even de sprong. Ik wil even melden dat Hinger Haanstra wel degelijk de leading nam had bij de vrouwen. Want zij noteert 15.02. Is in de totaalstand bij de Famkes de Bierrekker daarmee treden. Maar bij de vrouwen als eerste. Hinger Haanstra, 15.02. Dat is natuurlijk een... Waar komt En eerst? Sietse Sigrid. Bokma noteert ook 15.02. Maar dat weer op de middelste bad. En dit is Bokma. de Sigrid Bokma. Hier kijken we. Nee. Ja, en dat is de regerend koningin. Maar die had hem nog net lekker te pakken. Die stak het bij de insprong. Zei het? Ja, deze sprong nog net. De nummer Maar 12. haar vierste sprong en haar eerste sprong bij Makke hier in Burgum. Ja. En vlien hier was ze daar koningin mij. 1666 weer dat toen, maar ze is hier ook al op Santje 08 West. Bouke de Jong. De nummer 12 van het Friese klassement. Had hier een hele goede sprong. Je hebt al richting de... Ja! Je dikke 20 heel. Ja, die man ben goed bezig. Hij had hier een keer 20 geloof sprong. Ja. Trekt je in 20 meter. Stiert toen iets meer stil. Maar zul hier heel blij mee wezen. Hij shot een keer om. Ik denk dat dit zijn beste seizoensprestatie is. Maar dat weet ik net zeker. Is toch iets ontketend. Ehm, Kijk, die hadden dit toch even nodig. Zo van, laat maar even zien. En moet je zien. nou, dat is een persoonlijke record, je hebt het er in het heidenskip. Dat is inderdaad 2099. Maar dit seizoen kwam het tot 1966 en daar dit is er nou is denk volle ik verder. een meter om voorbij sprong. Dus de vorm komt er om bij Bouke de Jong. En ja, als hij een beetje recht gaat, dan is er absoluut bij de favorieten. Ja? Ja, en dus als dan was Zeist nemen ze echt mooi mee in het klassement. Dus 20 meter 50 voor Bouke de Jong. Zullen zo. En dan, wordt het er een gezellige 20 meter club bij de finale. Nou, er is eigenlijk maar één junior die het verder kent. Nota. Ja, en die Dus stiert- die staat nou klaar. Want die kan dit hier al 2 keer over de 21 meter als enige. Oh nee, Sietse Bokma had ik 21 meter sprong. wie is nog even als je hem neemt hem op. Verwacht het denk ik dat het... Germ Terpstra zijn eerste sprong. Ja, Germ hier. Terpstra zijn eerste sprong en hij gaat uit koers. Haha. En hij landt voor de scones van de senioren. En als dit er joch west weer. Ja, Reken het maar uit. Ik denk nou dat het niet eens opmetten Nee. hoeft. Want het is... vervelende start voor Germ Terpstra. Nou, Want ja, hij mat natuurlijk. Nou, wel in dat geweld meegaan. Wij zorgen hier bij de vrouwen nou naar de sprong van Douwina de Jong. Naar de volgende dame. Die kunnen er net al voorbij komen. De Jong en zusje. Ja, en Germ Terpstra, hij ziet juist nog op een zwarte cross. Hij is speciaal bij waarom kwam hij hier leven nog even een nachtje blauwe wollen Jerk van zijn heid. Maar goed, je wilde er wat, je had er wat verroer. Het is natuurlijk 6 seizoen tot nota. En ja, als je dan speciaal waarom komen voor zo'n wedstrijd als Juwet, dan word je direct steen. Dan word je echt net een beetje heel meid van. Dan word je echt voor de prijzen meid van. De sprong is opnam. Hij analyseert nog even van wat ging er nou precies verkeerd bij de insprong of loop. Waarom ging ik scheef? Kwam wel heel makkelijk weer tot de top. En ja, wist als dit soort sprongen recht gaan, nou dan denk ik dat we weer een dikke 21 te pakken gaan. En dat de senioren... Er staat nou inderdaad BS volle bak. achter zijn naam. Dat betekent boetende sector. Dat betekent dat je het punt recht voor de scones meer dan 8 meter uit die middellijn te lanen komen. Ja, en dan moet je er net opmetten.
En nou, daar hier niet verder ik net vol aan natuurlijk. hè. Nee, maar je Hasson was een keer sprong die 6 keer binnen, maar nog wel 4. En ik weet dat Germ dat, wat vaart hier dat echt, toen sprong een 6 keer, maar toen stapte er expres een hele meter achteruit, zodat die afstand wel op wilde meten. Trouwens, bij de vrouwen is het wel grappig dat er alweer 14-16 sprong is. Nou, toch zeker het boek, maar dus er zijn Populair nog plakje 3 leppers die het 14-16 lept, hè? Ja. Nou, de regerend prins, Timo van der Knaap. Ja, die is zijn titel kwijt, Ja, want hij is nou junior. Junior heeft hij dit jaar echt al. Maar goed. Mij heeft ook graag eens een persoonlijk record hebben hier in Burgum. Dus accommodatie leidt hem wel. 2050 en 20. Ja, wat Nederlands kampioen Klaas Nauta erachter. De plek 4 is nu voor Rieter Durkgrond. Als coach. En Oor Galema 5. 18 meter 55. Timo met de oren in. En die mist de pols maar insprong. En dan is er sprong eigenlijk al verleden. Top 5. En op de eerste batte Femke Brouwer als laatste van de vrouwen. En Femke gaat echt uit koers. Femke hing het op links, hing het op rechts. En ja, dan is die sprong eigenlijk al voorbij. En dan kunnen wij ons volgens mij opmeidje voor de tweede ronde. Want iedereen is net van mij best. Ja. Nou, wel vuurwerk. Valt me niks aan. Vooral de senioren die verrassen in positieve zin. Freek Ja. Kramer 20-94 persoonlijk record. En Bouke de Jong 20-50. Echt 4 uit de beste van zijn seizoen tot nota. Ja, die spreken ter de verbeelding. En bij die junioren is eigenlijk ontnota alleenig Michiel Zielstra. Ja. Echt mijn persoonlijk record. Ja. Van het eerste over de 20 meter. Ik verwacht je daar nog wel wat. Maar het begin is veelbelovend. Ja, want op dit moment zit volgens mij Orne Galema van Vermetje met zijn 8:54 nog op nummer 4. Hij zei zelf, Jimmy Vermetje, nou dat is net genoeg, helaas. Nou, en daar gaan we eigenlijk ook wel vanuit, want er zal in ieder geval nog wel een junior of een senior hoe heen gaan. Maar goed, wordt dat dan gelijk Rutger Piersma in zijn eerste sprong? Dat is de vraag. Ze krijgt net lekker in de... qua loop-insprong kwamen er net lekker in. Dus misschien dat hij de lengte van de loop wat onaanpast had. Misschien helemaal net, geen idee. Hij had in ieder geval 2 stickertjes op de pols plakt. Werd tussen hij de pols griepen had. Had een beetje in nou. En dan die laatste stappen. totaal net. Kan wel loslaten. Komt naar de overkant aan, maar daar is het ook met zijn. Dus daar is het heel wijs zien loop al. Stap. Nou, eigenlijk Zweefde er. heel wijs zijn al hele lietse stappen. De snelheid weer eruit. En dan mat er eigenlijk hele grote compensatiestappen, meidje. En eerlijk zijn, Het is nog absoluut net het seizoen van Rutger Piersma. Nee. Hij staat ook op de wip om topklasse te blijven. Hij hier eigenlijk al degradeerd bij zichzelf naar de mixklasse. Maar Ja. toen rekken Arne Galema blesseerd en dan mocht hij erin blijven. Ja, hij had ik zien al een noemer. Dus Maar hij zit nog steeds om dat zit achtste erbij. plakje heen. Hè? Ja. En hij is gewoon nog steeds de regerend Fries kampioen. Dan Dus, Michiel Zielstra, de man met een persoonlijk record van 20 meter traaien. Ken er nog een schepje bovenop? Nog Nee. net in deze sprong, want deze staat te 4. En op de eerste bad Hanneke Westert. En die staat op de drompelafstand voor de finale vrouwen met 14:45. Nou, dit zal om en erbij. Ja, dit is wel wat verder denk ik, maar het lijkt het op de sprong van krijgt. Ik denk dat zij overal 5e staat, ontnota. En zij had hier het Nederlands Famkesrecord sprong. Ja. Centimeter 63, maar dat is alweer een peer in lien. Ja, En daar is ze dit in het eens in de buurt west. Nee. Rutger Piersma komt nu tot 16 meter 82. En bij de dames dus Hanneke Westert, als ze nog voorbij de afstand van Femke Rispers kan, dan ja, schuift ze weer een plekje op en dat doet ze. 14 meter 82. 14:82 nou voor Hanneke Westert. En daarmee Hanneke dus nu. Dan is ze Femke Rispers voorbij met die 14:66 en staat ze dus overal op het 4e plakje. Want ja, neem het dan maar eens even. Er zijn 12 Famkes die door de 15 meter kwamen, dus die staan voor haar. Mogen dus 5 dames mee. Rutger Haanstra. Ja, maar die misleerde eerste sprong, Santje 47. Hij kan volle vierder. 17 meter 47. Dan staat hij mee. Pakte hier alles destijds, wie dat toen, die 20:53, weer toen een Fries record voor junioren. 20 meter. Daar was hij toen 2e mei op het NK achter de ongenaakbare Reinier Overbeek. Die had direct het kansrecord staan van
21 meter 38 als junior. Ja, dat is misschien wel een leuk richtpunt voor Germ, hè? Zeker, maar hij moet zich eerst even in de finale springen, want we willen hem eigenlijk het liefst vaak mogelijk zien springen, Joert. Om in de finale binnen te komen. En ja, dat wordt wel telkens spannender, want ja, 20 meter is echt net voor iedereen altijd een safe sprong. Rutger Haanstra, deze sprong liep het beter. Dit gaat al richting de 20 meter en ja, dit is een topsprong voor Rutger. Nou, je hebt toch nog een eindje de Ja, koers. iets te scheef, dat is jammer. En Maar eigenlijk maar krijg ik door de lijn heen, hè? ja, nee, klopt. Qua hichte, misschien ben ik wat te voorbarig, maar in ieder geval een stuk beter dan zijn vorige Santje zo'n 40. Dat wel, ja. En ik denk wel dat er meer mij in de top 3 of in de top 4 springt. Wij zullen Mats nou Stolsma. Mats Stolsma, die gaat te scheef. En Mats Talsma. Nee. Die gaat te vieren en dan gaat op de eerste bad. De thuisfavoriet Pieterik Westra. En die had nog iets meer tijd en dit liep het erop. Die meldt zich denk ik echt in dat 14 heel meter clubje. Ja, dat wordt even spannend. Ja, Die vrouw die ben bijzonder om me kon wegen, Joert. ja. Ja, dan is er 2 baltjes vlak naast gekomen. Dat... Maar komt er heel dichtbij in de buurt. Wils Hanneke Westra krijgt nog tot 1482 kwam en daarmee eigenlijk haar positie versterkt naar nummer 2. Twee bij de vrouw, Ja. 4 overal. Dus dat is correct te weinig. Nee. Ja, 4 sorry, nou, ja, is het? 4. Ja. Dus we gaan zien wat er voor Pieterik Westra op de borden komt. Met de sprong van Rutger Haanstra. Riemen Durkrant op plek 5, 18 meter 63. Maar die zal ook denken... dat- Nou, Rutger Haanstra noteerde toch nog 9 meter 33. De eerste 900 meter volgens mij. Ja. Het staat er mij te redden in de topklasse. Timo, nou, komen nog zoveel. Nou, we gaan naar de middelste score staan. Daar staat Nart Bronsma alweer klaar. Zien of hij Twee senioren die er al boven zitten. die loopinsprong nou wel goed kan pakken. Pieterik Westra redt het Maar ik heb met de hovenier hier heen, hè, want we hebben heel de takken in beeld. de zoekprestatie, maar ze redt het Dan ben je meteen snoeid worden. Corneille Bitirius, cameraman, staat op een steiger, maar die wordt inhellen door de groei van de grote IKB. We hebben er nog een skaat van haar trouwens. Nart Bronsma maar de oren. Dit lijkt een stuk beter. Deze insprong is een stuk beter. En dan, ja, dan Hij draait. draait er iets omheen, maar dit was al een hele verbetering ten opzichte van zijn eerste sprong. Hij had nog 1 sprong om zich in de finale te springen. Dus het is nog even een afwachtje. Marije Reitsma, die willen we echt mee hebben. En dit liep het... Nee, dit liep heel goed te gaan, maar die pols draait al. En dan is echt hard waar de sprong. Nou ja, nog net goed genoeg. Bij de jongens staat Claire, nee, de junioren mag ik zeggen. Hendrik Jacob Krol. Toch een van de jongens die hem stadig wel meldt in dit geweld, maar nou nog net, want dit is zijn tweede wie het sprong oprichten. En dan zitten die meesten daar gevaarlijk hier op het bankje voor. Want ja, deze polstok van 13 meter 24, die komt met een rotgang op hem aan. Klapt op een scoreboorden of op een sponsorborden, zeg maar. Ik heb nou melden dat bij de vrouw Pieterik Westra 1462 noteerde. Dat is haar beste van het seizoen. Maar ja, 1462, daarmee is hij dus overal gewoon 6e. En dus nog net in de finale. Nee. Dan op de middelste scores een Friese vlag. Bij Geoffrey Kramer alweer zijn pols prepareren voor zijn tweede sprong. Ze krijgt een persoonlijk record 2094. Had die pols een heel eind in het water staan. Drukte hem nog wel in, ik denk wel 61 van de hoorn aan. En ja, hij ging nog steeds vrij snel over het derde punt, vond ik. De pols bleef nog net dusdanig staan dat er echt nog heel erg volle energie uit die pols mij weer omkrijgt. Als dat nou wel lukt, dan shock hem ik nog wel dik over die 20 meter vliegen. Nou ja, dat zou voor Fiona wel echt spektakel wezen. Wij zullen zien of het eerst Free Kramer wordt of Femke Rispens bij de vrouwen. Er staan 3 springers tegelijk klaar. Ze moeten even op elkaar wachten of even een seintje aan. Femke gaat eerst.
Maar de onrin. Ze krijgt goed voor 13:30. Nee, 1466. Oh sorry, 14:66. Ja. Ja, die staat op de wip, hè? Ja, nou dit is Dat is de nummer 5. hetzelfde. Freek Kramer. Ken hij nog verder? De jongen is nog maar correct begonnen. Loop-insprong is weer goed. Had nou wel meer tijd om te klimmen en dit pols gaat iets te scheef. Maar Freek had het platje voor Fiona. Dit makkelijk, hè? Ja. Het hoeft nou eigenlijk net, hè? Het telt straks. Nou, hij had die 20 jaar nodig staan, dus de finale is wis. Ja. En eigenlijk moet er zorgen dat het daar nog een keer uithaalt. Ja. Nou, Sietse Ketelaar van Heeg. Eerste sprong Wiert. Stilist, dat ik aan atletiek, rint ik heel mooi. Stijlvol, kan een protte snelheid uithalen. Ja, dat moet nou even omzet worden in power in die pols naar boven. En Otter dat van me krijgt. Ja, hij had al eens een keer 1850 sprong. Volgens mij wacht het er even op de meter, want ja. Ja, op de middelste bad. Freek Kramer ging dusdanig scheef dat het zo'n bed voor Sietse eerst nog even prepareerd moet worden. En nu kan hij binnen naar mijn sprong. Dit is de laatste wedstrijd te winnen. Het huidige 20:07. Maar wist dit seizoen ook al voorbij de 21 meter te springen. Sietse Bokma heeft de beste prestatie op zijn naam staan. 21:09. Maar hij erin. Hier gaan we kijken naar Sietse Ketelaar. Goeie loop-insprong. Gaat alleen nog naar mijn idee iets te scheef. Ja. Maar te veel uit de richting. Had één keer ademhalen volgens mij in de onrin. Het is één grote krachtexplosie. Maar inderdaad een stilist die uitgroeien kan tot een hele goede springer. Alleen ja, dat komt er voor Jonne nog net helemaal uit. Dan de middelste scores. Of eigenlijk gaan we eerst naar de Famke scores. Inger Haastra zit daar al bij klaar. Ja, ze krijgt goed voor 15 meter 2. Wat zit er nog meer in? Nee. Deze pols zit te 4. Ja, zij is de nummer 1 in de groep vrouwen. Ja. Maar overal de nummer 3. Want er zijn 12 Famkes verder als haar. Dus die spanning in die groep dat is voor de finale, die lijkt best nog wel heeg, vind ik. Nou, Sietse Bokma. Volgens mij ik ooit was een keer prins geweest. Ik weet net, had Sietse ooit een keer een koning geweest? Ik weet het zo niet eens meer. In ieder geval, ze krijgt net een lekkere loop-insprong. Miste hem eigenlijk de leak. En wij zullen zien wat Sietse in zijn tweede sprong kan doen. Ja, dit is al een hele verbetering voor Sietse. Is dit goed genoeg? Dit is een dikke 20 meter. Een flesje met. Ja, dit liep het erop voor Sietse. Cola? Die boven 7. Cola. De vierde afstand. Even een rondje catering hier. Het is alweer keurig van me kwam bij de Leppersclub hier in Burgum. Met wie wordt te gast binnen bij ons livestream. Alweer de vierde livestream van dit seizoen. Komen er nog 2. En er komt natuurlijk nog die grote wedstrijd, het FK in Weensum. Maar die komt gelukkig live op televisie. En dat is van heel Prodelier toch wel de wedstrijd van de hier. Ja, 20 meter 30 voor Sietse Bokma. Dat hier nog net toch, maar dit doet hij hele goede zaken. Want ja, hij springt natuurlijk nu verder als Michiel Zielstra en staat op dit moment overal nummer 3. Ja. En is eigenlijk bijna wel zeker van een finale plekje. Alhoewel, dat zit ik nog wel, maar er binnen natuurlijk nog meer kanonnen die makkelijk 20 meter kunnen springen. In ieder geval had Sietse het in zijn tweede sprong dienen. Wij zoeken nu naar Auke Jan Jilde hier uit Burgum. En die had de pols te 4 in het water staan en mij gelijk loslaten. Op de vierde scores. Ja, daar is de spanning bij Sigrid Bokma. Want ja, die is natuurlijk regerend koningin, hè. Maar staat nou gewoon boeten de top 5. En die zal aan de bak moeten, want 14, 16, ja, dat is een protte wedstrijd staan aan het podium. Maar je wordt absoluut net hier in Burgum, want het niveau lijkt bijzonder hoog in de categorie vrouwen. En dat is echt wel net genoeg, Sigrid. Dus die liet alles aankomen op de laatste sprong.
En daar zit ik wat druk op nou. De loopinsprong wie al beter dan de eerste sprong. Maar en misschien weer een soort van zeepsprong, maar ja, het is nog lang net genoeg. Nou, en dan zullen we op een middelste scores dat Bouke de Jong Ekkelweg zit. Springt natuurlijk in één keer 20,50 meter zijn beste seizoensprestatie. En ja, ik daarin ziet nog wel verbetering. Of ruimte voor verbetering. Dus Je hebt nou lekker vanzelf. ja. Finale was dan in feite al in de pocket. En dit ligt erop voor Bouke. Gaat het weer richting de 21. Net te wild, jongen, net te wild. Oei, oei, Wat oei, was is er al? Sam maar boven. Maar hier erin moet een pas toe waar je sneller Bouke of Germ. Nou, het onderintelkoor heel weinig denk ik. Want ek Bouke is Sam maar bovenin die 13 meter 24 pols. Komt nog een derde sprong en dan dus nog 3 keer in de finale. En ja, dan is het even zien waar al je nog meer mee in. We gaan natuurlijk nog een volledige ronde hierna. Maar het is eerst de beurt aan Wisse Broekstra van Tsumarm. Om te zien of hij... of hij in één keer even een nieuwe seizoensprestatie of iets dergelijks kan zetten. Want Nou ja, eerst die dribbel er maar eens uit. En maar eens een goede loop. Want eerst eens een keer een lekkere sprong zetten. Wisse Broekstra bij de junioren is nog net plaatst voor de finale. Want die Lotte leidt heeg intussen. Je moet er haast 20 meter springen wil je mee naar die finale. Het lijkt het op zich heel goed te gaan voor Wisse. Alleen dan gaat deze pols gewoon te snel over het derde punt. Maar een degelijke sprong. Had nog hier een poging. Krijt applaus. Ja, had nog hier een poging. En dan ben ik ook benieuwd wat de volgende junior Germ Terpstra nou straks zal doen. Maar wij zullen eerst nog even naar de vrouwenscategorie. Daumina de Jong, mijn hart, tweede poging. En hier gaan we weer kijken naar Nee, Daumina die... Die kan voorlopig nog net mee in het geweld bij de vrouwen. Maar daar leidt de Lotte ik heeg. Want ik neem het al, Sigrid Bokma die had 14-16 achterhand namen. En zit gewoon boetende finalisten. Ja, dan moet er wat gebeuren. Germ Terpstra. Bij de junioren. Ja, boetende sector zit wel heel heeg in de stok. Ja, Maar gang Sanna in het koers dat de afstand net opmetten worden kan. ja. Degene die het makkelijkst, denk ik, van iedereen het makkelijkst 4 springt. Alleen, het moet altijd wel even gebeuren. Ja, wij zien nou Rutger Peersma in beeld. Die praat even met een trainer van het Heidenskip. Ja, maar Pieter Haanstra. Pieter Haanstra. Hoe er inspringen moet. Nou ja, en hij vraagt hem af van hoe krijg ik mezelf aan het praat. Want hij had dit hier nog net een goede wedstrijd erbij gehad. Nee, als ik het station, dan leidt het echt om zijn loop. Want hij had 4 meter voor het einde al een dribbel. Dus dat kan haast net horen dan dat die loop gewoon te kwad is. Hij denkt heel bij al dat er net uitkomt. En haalt daar terug in. En terwijl het er uiteindelijk heel erg moet compenseren. Nou, ik kan zien dat er heel onzeker man is. Hè? Want Ja, maar als je je straalt geen vertrouwen uit. Als je net uitkomt, dan is dat gevoel direct net. Iemand die het gevoel zeker wel had, dat is natuurlijk deze man, Germ. Ik ben benieuwd. Het zou voor hemzelf lekker wezen als er in ieder geval nou dik een jongetje een heel 20 meter springt. Dat er in ieder geval wit, dit is het plakje, nou nog 1 keer. Want ja, die drempel die groeit alleen nog maar. En het aantal komers wordt mij de ronde natuurlijk lietser. Speciaal dus juist eruit lichten voor de bij de Zwarte Cross Wijkaam om je Vionne kampioen te worden. Wij gaan zien wat Germ in zijn tweede sprong doet. De oren is goed. Insprong is echt goed en dit lijkt het alweer heel goed te gaan. Op safe, dikke 20 meter. Ja, krijgt net over het baltje van Michiel Sielstra. Nog geen 20 meter, krijgt net denk ik een jongetje 80 of zo. Maar Zie je nou misgreep, Kien? een hele degelijke sprong en liet zien dat hij onder druk presteren kan. En in ieder geval een lekkere sprong om op trot te bouwen. Nou, wij gaan naar de vrouwjes, jongens. Hier komt Femke Brouwer. Femke Brouwer, mij gaat onderin, gaat weer wat naar rechts, gaat wat naar links. En ja, had eigenlijk een kopie van haar eerste sprong. En ja, verbetert
zich Terpstra komt op amper. 19,60 meter 60 voor Germ Terpstra. En dit zult denk ik de 5e plek op dit moment bij of de 4e? Vijfde. 5e. Want er zijn nog 24 meters, hè? Ja, dan is het inderdaad alsnog wel een spannend plekje. Maar hij zit er in ieder geval eerst bij. De Zij rest het maar ook genoeg in het seizoen, want die nieuwtje 60 die is net eens genoeg om in zijn klassement te komen. Nee, dat weet ik. Zijn zwakste afstand in het klassement is nieuwtje 60. Dat jouwt ik een beetje om waarom hij nu al het seizoen het Nederlands klassementsrecord verbrutsen had. Dat is de oernaam van Reinier Overbeek. En hij maakt dus verder als nieuwtje 60 om nog winst te maken in dat klassement. Maar goed, hij wil mij naar die top 5. Ja, en die nieuwtje 60, dat is gewoon het 5e plakje. Ja. Dus ik denk net dat hij er al helemaal gereisd op is. Nee, nou ja, in ieder geval is het een... We kennen hem op Pero winnen is nog. het mooi dat de senioren net tussen jou nou. Althans, Freek en Bouke. Want de rest, ja, daar hebben we nog En Sietse. Ja, klopt. En Sietse, sorry, ja, zeker. Ja. En Sietse. Ja, ik denk dat dit van de senioren de beste wedstrijd door het altijd is. In de breedte. Ja, klopt. Ja. Nou, dat mocht ik wel een keer, want ze hadden natuurlijk van de 12 wedstrijden die we gewoon hadden, hebben we nog een keer gewoon dat een junior verder weer. Nou, en dat vinden de senioren net. Dat is nog nooit eerder gebeurd dat het zo vaak in één seizoen een junior via de sprong had. Zelfs net met Bart, helemaal. Timo van der Knaap. En dit lijkt echt een goede sprong te worden, een verbetering ten opzichte van Krekt. Maar ja, je zou dat baltje 4 meter verder lezen en dan lijkt het een heel eind en jezelf misschien een minder sprong te maken. Maar degelijke sprong voor Timo. En kan zich opmaatje voor zijn laatste voorronde sprong. Dan krijgen we dus nog 1 ronde voordat we weten welke leppers haar melden mij straks voor de grote finale om de titels Koninginnen en Prins. Want nota bij de senioren op nummer 1 Freek Kramer 2094, tweede Bouke de Jong 2050 en derde Sietse Bokma 2030. Daar zit 2 junioren vlak achter. Michiel Zielstra 2003. En de drompel voor finale bij de senioren/junioren is 60 van Germ Terpstra. Nou, die ronde ja, die nou komt, daar kan nog wel wat verhoren. Ja, degene die nou... En deze man, die zou heel graag eens een keer aan die... Dit leek het beter voor Rutger Pierstra. De loop weer al een stuk beter. De insprong zak het helaas. Het is net genoeg. Nee. Maar technisch weer de loop al een stuk beter dan zijn vorige sprong. Jammer voor de regerend Fries kampioen dat hij net mee gaat. Wij zoeken naar Hanneke Wester. Ze krijgt goed voor 14,82 en deze sprong gaat net over het derde punt. Zit op dit moment nog op nummer 2 en overal op nummer 4. Ik denk wel dat Hanneke mij gaat, maar we moeten het maar even afwachten. Nou, dan zien we op de junioren topklasse scores dat daar Michiel Zielstra alweer klaar zit. In zijn eerste sprong natuurlijk goed voor die 20 meter draaien. Toen had er toch, ik wil richting de 21. Wil ik die pols een heel eind verder zetten, maar dat wie krijgt wat te 4. Dus zijn tweede sprong wie het. En wij zullen zien wat hij in zijn tweede sprong kan doen. Gaat natuurlijk zien dat Germ met speelsgemak richting zijn baltje gaan. En ja, kan hij dat baltje nog onderscherpen? Nee, echt deze sprong, of deze pols, zit iets te 4. Het komt heel correct. Maar ja, is in ieder geval wis van de finale. Maar we wachten nog even af. In ieder geval had hij een top jongen, want hij had al een persoonlijke recordsprong. En er staat er natuurlijk gewoon als 4. Het moet toch heel raar ook. Dan zien wij op een middelste scores dat Rutger Haanstra uit het Heidenskip zijn pols al klaar zetten had. Ze krijgt goed voor een meter 33. Degelijke sprong, maar merkt dus dat het net genoeg is om in de finale te komen. Het komt omdat natuurlijk Germ
bij de junioren 1960 sprong. Ja, correct iets verder. Alleen nog ja, Rutger Haastra zit nou wel lekker in de wedstrijd. En eerlijk zijn, als hij datzelfde van Krek nog een keer doet, de pols iets verder zetten had, dan zag ik hem nog echt wel over die 20 meter gaan. En eigenlijk zou het wel heel erg leuk zijn, omdat er dan Germ echt weer onder het werk zet. Ik denk dat Germ eerst gaat. We zoeken nog een aantal springers klaarstaan, of Rutger gaat eerst. Maar hij is in in. En die liep het goed. Nee. Die stok staat iets te vieren, maar het te volle corrigeren om over de punt te krijgen. En komt net verder als 1933. Dan gaan wij verder bij de vrouwengroep. Daar staat Hanneke Wester alweer klaar. Of ik bedoel Pietrix Wester. En ja, die zit op dit moment op nummer 4, maar die 14. Ja, oh, wacht even. Mats Stolz gaat eerst wie het. Hanneke, wat doet hij? Nee, Hanneke gaat te scheef. Pietrix. Oh, Pietrix. En ik zeg wel dat zij erbij zit, maar nee. Op dit moment valt ze in het totale klassement boeten de boord. En ja, had ze wel haar beste seizoensprestatie met 14,62, maar je zei voor Fionne eerst uitsprong. Ja, 14,66, dat is de drompel om in die finale te komen bij de vrouwen en de famkes. En die stiert op naam van Femke Rispers, die komt dadelijk nog in actie. Maar de 12e sprong van de jongen in die categorie ben van 12 famkes. Boven de vrouwen, dus dat verrast me wel een beetje. Ja. Nou, dat zijn meer verrassingen. We zeggen natuurlijk Sietse Leffers net in de finale komen. Dat was natuurlijk de eerste verrassing voor Fionne. En ja, op een middelste seconde zien we dat Nart Bronsma natuurlijk zijn pols alweer klaarzetten had. En ja, dat is echt een springer die we er graag bij gaan willen. Hij weet natuurlijk 1960, dat is een afstand die voor hem oors altijd wel makkelijk te blijven is. Maar goed, de loop en die sprong moet al wel even kloppen. Maar dit is wel een mooie sprong om alles nou kloppen te letten. Visualiseert de sprong nog een keer. Hij had dat 100 een keer voor hem zien, maar het gevoel wat je daarmee even oproepen, dat is belangrijk. Hendrik Jacob Kroon bij de junioren. 2 keer te water. Shot even naast hem. Hij is de eerste die gaat. Nart Bronsma. Gaat hij mee naar de finale. Loopinsprong is goed. Nee, deze pols zit correct te 4. En dat is jammer, want Nart hier we er graag bij gewonnen. Maar we dit nog een verrassing nemen? Of is het toch wel een beetje net, de lijn van dit seizoen, Hannes? We gaan naar de vrouwen trouwens, hè? Ja, Marije Rijtsma, dat zij er nog een schepje bovenop. Ik denk dat Marije zegt, nee. Nou, spannend. Hendrik Jacob Krol, Git ex-zwem. Ja, derde keer. Ja. Nou, dat vind ik dan wel weer verrassend. Ja. Ja, kunnen we dat nog een verrassing noemen dat Nart er net bij zit? Ja, ik weet het niet. Nog net echt helemaal zien seizoen. Maar op dit soort wedstrijden kennen er soms ook in één keer staan. Dus het zou ook net een verrassing wezen als er in één keer wel weer zit. Dus is het maar. In ieder geval, ja, de loopinsprong mat kloppen. En dat krijgt net lekker onsluit. Ja, dan is het lastig sleutelen. En zulke jongens als Freekramer, die gaan nou het plak te pakken. Die weten precies waar de steen maat. Constante onrin snelheid en ja, zit echt goed in het seizoen. Marije Rijtsma noteert nog 14 meter 51 en dat betekent dat zij ik wist is dat ze de finale misrent. Ja, krijgt net. Nou, zit hem een paar bovenaan, hè? Waterige boel bij de junioren. Pieter is mij 14,62 zit er ook al net in. Het zit al je vrij tegen het beeld. Ja, het is wel al een 14 hele meter en de krijg boven, ja. Nou, middelste batten. Freek Kramer, de man van de wedstrijd tot nota. 20,94.
hij zei al van ja, er zit wel meer in naar die makkelijke 2025 al heel betiteld seizoen. Wie in Boetenpost. Ja. Voor Nijenskozen. En hij wil zo graag eens een keer 21 meter springen. Nou, waarom zou dat net kennen? Ja, het hoeft nou nog net. Ik kan het beter bewaren voor straks misschien. Maar het is wel mooi oefening even. Je bent makkelijk, hè? Je hebt weer soepel en hij gaat weer 4. Oh, 21 meter denk ik. Nou, het zit er in om, want hij zit haast op het baltje. Hij is er al in, hè? Ik denk dat we hier de eerste 21 meter gaan. Ik help het die hopen. De commentator zei dat het baltje verder leidt. Vanuit mijn plak. Ja, het is correct. Het is maar een indicatiebaltje, dat zei het niks. stokje zetten wordt. Het stokje wordt er achter Del zetten, maar... Femke Rispens. Femke Rispens. Jere, Ketelaar. Ziet ze die gaat hier echt richting de jongetje heel. Zo. Wat een sprong van Sietse Ketelaar hier. Springt hier volgens mij een nieuw persoonlijk record. Jongen, zo gaan we niet. En leert hij dan Germ Terpstra er al? Ik denk het... Nou, dat wordt nog heel spannend. Jammer hè, dat ze weer altijd gelukkig Ja. Nou maar wat aanraffelen. Maar 2092 springt Freya Kramer. Die gewoon 2 centimeter verder zijn beste... minder 4 dan zijn beste seizoensprestatie. Maar jongen, hier is in vorm. Ik wil Sietse Ketelaar wel even jaren, want... Is het verder dan jongetje 60? Dat is even de vraag, want... Ja, dan moet Germ zou me niks verbazen. En Femke Rispens komt nu tot 1460. Ja, ik vrees dat het verkeerd... 1460 nog voor Femke Rispens. Wat komt er op het scorebord op de juniorenscores? Nieuwtje 15 voor Sietse Ketelaar. En ja, daarmee is Germ nog net zeker van de finale. Maar in ieder geval weten dat Sietse Ketelaar hem net eruit sprong had. Alweer een persoonlijk record. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 al. Fionne. En we zijn nog douane. Femke Rispens springt heel constant. 1466, 1462 en 1460. En met die 66 staat ze nog steeds op de wip van de finale. Op de middelste scores, Sietse Bokma krijgt goed voor 20 meter 30 met speelsgemak. En Sietse kennende, als er één keer het goede gevoel te pakken had, dan kan dat ik wel uitbouwen. En ik ben benieuwd wat hij in zijn derde sprong doet. Had natuurlijk nog jongen dat Freya Kramer zich weer richting de 2090 gaat. En deze pols zit correct iets te vier voor Sietse, maar het zit er zin aan. Goh, die Freya Kramer. 2092 en 2094 in één wedstrijd. Bizar. Zien 12 fjesten van zijn leven. Ja. En hoe makkelijk eigenlijk, hè? Ja, wat ik het het nog steeds makkelijk uit, ja. Wij zullen zien Inger Haanstra. Ja, heer Inger Haanstra, weg je deze pols net aan. Weg je deze pols net aan. Wordt dit 16 meter? Ja! Alweer over de 16. Zij hier de laatste wedstrijd al een nieuw persoonlijk record van 16.06, maar ik denk dat dit verder is. Oh, wat een sprong. Ze gaat wel heel eind het koers. Had wat les van de reg, had ik het idee. Kan wat raar iets aan, Bert. Ja, maar wat een sprong. Deze afstand weer kwijt, maar dat maakt niks uit. Goh. Ze had 16.06 als persoonlijk record. 16.06 als persoonlijk record. We zullen even zien hoe vier dat Inger Haanstra hier springt. Ik denk De dat het zesde is. die insprong al. Ik hoor het pieken. Dat weer in het heidenskip. Dat weer verleden weekend. 15 meter 84. Oh. Een hele goede afstand. Correct je persoonlijk Oh, het is record. geen 16 meter. 15,84. Een heel eind die kant op. Nou leidt die Lien ik net op. Dan leidt die lijn inderdaad net op 16. Maar Ik denk, nou komt er een afstand die verder is dan ja. 20. En dan komt, is het 15. Nou, bij mij is Jules Kleer op de laatste voorronde sprong. En ja, dat wordt nog toch wel even een beetje spannend. Want op de middelste scores, ja, Bouke de Jong. Nou, daar is eigenlijk niks spannends hoor. 2050 gaat de sprong. Ze krijgt dreigend in de pols, maar gang wierd. En ja, als Bouke verder springt dan die afstand van, dan een van de afstanden van Freek.
in ieder geval verder dan die 20 jaar 90. Dan maar hij als laatst en Oors Freek. Maar hij zit op dit moment gewoon op nummer 2 in de wedstrijd. Ik denk dat het vooral spannend wordt naar wat de junioren doen. Want daar hebben we natuurlijk Wisse Broekstra nog staan. Ze krijgt goed voor Santje 84. Ziet goed in de pols. En ja, ik vind Wisse of Timo van der Knaap beide wel jongens die nog verder kunnen springen als die jongetje 60 van Germ op dit moment. Dus dat wordt nog even spannend. We zien eerst naar de sprong van Bouke de Jong. De oren is wel goed. Had er nou de tijd om te klimmen. En gaat dit verder? Nee, hij gaat te scheef en liet zijn sprong rennen. Want hij moet straks nog 3 keer. Dat betekent dat wij op een seniorenskoons uitsprong binnen en dat de ontknoping nou bij de juniorengroep komt. Ja, en bij de vrouwen. Ja. En daar staat nog Sigrid Bokma, de koningin, de regerend koningin, die net in de top 5 zit. Dus voor Sigrid, mag ik zeggen, is het nou alles of niks. Zij ken je 4. Haar 2 eerste sprongen had ze hier in Burgum lept. Maar het is er jong nog net uitkwam. Ken het dan nou in de derde sprong? Nee, en dan is hier echt een grote verrassing toch, hè? De tweede van Vionne, de tweede Friese trui die de finale mist. En wij sjoggen hier naar Wisse. Wisse had nou de pols goed, maar is er hier te scheef. Jammer. En dat is de volgende titelhouder die van het podium verdwijnt. Want de koning van Burgum, Wisse Broekstra, die is hier zijn titel kwijt. Ik ging ervan uit dat Germ Terpstra meegaat in de finale. Maar ja, Timo van der Knaap is na hem nog. Dus we kunnen nog net ervan uitgaan dat het Safir is. Maar het is een lekker gevoel voor Germ. Die jongetje 60 had er in ieder geval maar. Dus hij zit erbij. En ja, deze sprong die hij nou had, dat is dan wel lekker. Want hij gaat hem denk ik nou richten op die 20 jaar en 90 van Freek Kramer. Dat zal wel krek wat voor hem wezen. Ik zie hem nou wel richting de 21 gaan eigenlijk. Hij had het al een paar keer dit hier. Ja. 21.06 en 21.20 al zelfs. Het moet al even kloppen natuurlijk, maar ze moest er wel heel snel. En Kamer gewoon dat jongetje meter 60. Ja, dat is de teleurstelling. Sigrid Bokma leidt nog even met Rudy Walter, de coach van wat gang er hier al mis. Ja, ik moet zeggen, maar ze van de eerste sprong al ziet ze net lekker in de pols. De insprong, wie eigenlijk gewoon ze ransuver terug. En ja, deze dame kent er nog in, hè? Douwina de Jong. Ja, mat voorbij Femke Risper springen. 66 is de drompel voor de vrouwen om nog mee te gaan in de finale. Er komen nog 2 vrouwen, Douwina de Jong en Femke Brouwer, maar eerst Douwina. En doet een aardige poging, maar het is te min. Nou, wij sjoggen naar de junioren topklasse. En ja, dit is een mooie generale voor Germ om alvast te wennen aan hoe het zilver is op het Fries kampioenschap. Altijd om de zilveren pols gaat het natuurlijk nou om de koningstitel. Maar hij maakt verder als het Friese trui op oren komt. Hij had het geluk dat de senioren uitleapt binnen, dus hij weet dat alleenig Timo van der Knaap eromheen kent. Ja. En die had nog nooit een jongetje mee te sprongen in zijn leven, dus dat... Maar het is lekker dat je gewoon als laatste mee springen. Ja, want als het zo bloed het nou is, dan moet er straks als eerste in de finale. Wij zullen zien. Germ met de onderin. Is weg goed en is constant. En de insprong is super. Is samen boven. Krijgt er deze pols uitwerpen? Nee. En dan moet Germ nog heel even wachten. Want hij zit natuurlijk nog als 5e. En Timo van der Knaap, ja, eerste sprong 15:44, tweede sprong 16:62. Ja, daar moet een heel eind bij om, tenminste in ieder geval 3 meter om voorbij Germ te gaan. Maar nou ja, hij had een persoonlijk record van 18:27. Wel dit hier lept. Je weet het nooit. Zo'n seconde als maar dan moet er haast een meter bij. Wij zorgen eerst naar de vrouwen batten waar Femke Brouwer
ja, eigenlijk... Beide buiten de sector. Ja, lijkt nou nog 8e. Ja. En die had toch al 2 wedstrijden won dit seizoen. Dus dat is wel degelijk in om rekening mee te houden. Maar ik vind haar nog net heel sterk in de wedstrijd zitten. Als Je ze hoort net. insprong Nee. van links naar rechts, komt dat 12,60, 12,20 meter. De rechtspoor is een beetje, ja, is via het ziekje, ze gaat telkens wat naar rechts. Lastig om precies te zien waar het nou aan leidt, maar in ieder geval, ja, Nog 2 keer eigenlijk onze kant op. Nou ja, die had een persoonlijk record staan van 15,84. Dus ja, ja ze kennen het zeker. dat zou de fieste van de dag wezen. Remke Brouw, maar de oren. Dit liep het erop. Deze post zit Nee. stiller. Alleen Nee. als ze 1 keer onder een klim tak komt, dan is hij samen boven. Maar ja, dit is hem net voor Femke, net haar jongen. Dan ben ik daar de finalisten bekend. Die zetten we dadelijk even van jou op mijn richtje. Want ik denk dat we straks even een keer de vreesrood zomerwet krijgen. Ik had nog net jet, maar ik ging er nog vanuit, ja. Wij Voordat showen we nog even naar de finale te ontknoping. beginnen. En we gaan nog 1 sprong van Jonne voordat we daar naar Oer gaan kennen. En die is van Timo van der Knaap. Dat is de enige die nog verhoring meidje kan in de Standaard Nota. Zijn drompel werd hij hem op rechtje mat is 9,60 meter. Die staan van Germ Terpstra. Ja, we willen Timo er natuurlijk ook graag bij hebben, maar voor de wedstrijd is het misschien ook wel mooi dat Germ erbij zit, want dat is wel iemand die senioren ook makkelijk kenbaar heeft, of dat in ieder geval dit hier Shell had. Maar dit leek het heel goed te geven voor Timo. Hoe vier wordt dit? Zo! Dit wordt nog een heel gevaarlijk, maar dit Cool, zal haast nog net... een PR worden. Dit kan nog haast een PR worden, maar dit zal net verder als 960 wezen. Maar dit is in ieder geval een topsprong voor hem. En dan wordt het dan nog wel spannend in de laatste sprong. 1 klimsla extra en hij je weer best. Ik denk dat dit al richting een persoonlijke record gaat. Maar dat nog even afwachten. Zo ben ik verbaasd dat het naar de 9 meter te gaat. 18 meter is dit sowieso. Wat komt er voor Timo? 8,68 meter. Komt daar heel dicht in de buurt. Want Nou. zo'n Prima sprong voor Timo. weer heel erg goed. Uitstekende sprong. De uittredend prins van Burgum. Ja. We hadden dus 3 nieuwe titels te verjaan, want Wisse Broekstra is zijn titel kwijt. Sigrid Boekma is haar titel kwijt. En ik, Timo van der Knaap, kan natuurlijk geen prins meer worden, want hij is intussen junior. Komt hier nog in de buurt van zijn persoonlijk record. Met die 1868. Ja. Ja. En dan kunnen we dus opmeidje voor de finale. En dat is net zoals bij een gewone wedstrijd. Dat alle lepers nog 2 keer springen met je. En dat ze dan de afstand die ze noteert daar in de voorronde meenemen. Dat is natuurlijk sneu van Freek Kramer. Maar die 2094 en 2092. Nee, iedereen begint weer op 0. En nu moeten we dus op nee afstanden zetten. En hoe moeilijk is dat, Hannes? Ja, het is een beetje, het is vooral lastig als je al een topsprong del zetten huist. Want dan is het, ja, begin een beetje weer op 0. Maar zoals bijvoorbeeld Germ die nou krijgt met een jongetje 60 de finale op haar snaren zit maar in komt. Die zal denken, ja, we beginnen wel lekker op 0. Nee, dat we het oors net zo kennen, maar het is toch wat een uitgangspositie. In ieder geval is het lekker als het achter in het peloton meest beginnen zeg maar, met springen. Want ja, dan wist wat die concurrent al eerst sprong had. En ja, dan wist dus echt hoe 4 dat die pols maar stel zetten. Ja, als hij bijvoorbeeld 21 springt, nou dan maar zelf een topsprongmeidje worst überhaupt nog kampioen worden. En we hier krijgen even een discussie, Freek, of we willen of net gelijk teruggaan. Ik zou nog net echt aanstalten om nou eerst nog te gaan vrezen. Het zo'n bed liep dat nog steeds goed, dus ik denk eigenlijk dat we gelijk teruggaan. Nou ja, het is ook 11 miljoen en eigenlijk staat de planning ook dat we 11 miljoen teruggaan naar de finale. En in die finale dus 5 vrouwen, 5 senioren en 3 jongens. Met senioren bedoel ik ook de junioren, want er zitten 2 junioren in de groep bij de senioren. Germ Terpstra begint aanst, daarna zorgen we Michiel Sielstra. En dan krijgen we Sietse Bokma, Bouke de Jong en de topper ontnota heet Freek Kramer. Bij de vrouwen ook 2 famkes ertussen. We beginnen straks met Hanneke Westert van de vrouwen. Dan Noah de Boer
van de Famkes. Sanne Boustra van de Famkes. Daarna Inger Haanstra van het Heidenskip. En als laatste zal in actie komen Femke Rispens stiet hier. Maar normaal sprutsen is het zo dat degene met de vierste afstand als laatste mij. En dan stiert het hier nog trommel. Ja, want Inger Haanstra die had net voor mij de vierste afstand. Ja. Ja. Dus dat hou je nog even. Ik denk dat dat nog even ongepast wordt. Matt. Hebben we de categorie jongens nog? Nou, die weer al lang bekend. Daar begint straks Martijn Sutersma. En daarna hebben we Brent Monsma. Ja, daar ben ik ook benieuwd naar. Uit het midjesprogramma, die weer omkomt van een zware ankelblessure. Hij springt ik nog met 3 schroeven in de ankel. Dat mij al een keer van de arts. Had er geen last van, geen pijn van. Noteerde vanmiddag 18-15 en dat levert hem nou een finale plak af. En de laatste die bij de jongens in actie komt. Op jacht naar de titel Prins, dat is Reinder Haanstra. Die hier joert ontnota echt een topdij, want die leepte een nieuw persoonlijk record van 18:44. Ja. En de grote verrassing daar is natuurlijk Ja, geen Sietsel. Hè? Nee, dat is wel verrassend. Even nou voor Rutjo, wat denk je dat er nog gaat gebeuren? Als een hast een favoriet voor Fiona, die zei dat Freek Kramer is natuurlijk wel heel constant. Nou hè? ja. 2 keer 20 jongen, maar ja, ken je dat nog een keer? Als de iemand het verzint, joert, Ja, om koning te worden, dan is het op dit stuit, tot nota, is het Freek Kramer. Ja, dat klopt, ja. Hè, op basis hoe constant dat hij springt. Maar mijn ervaring is dat de prijs net veel worden afhankelijk van waar het verzint. Nee. Dus En dus kan het zomaar wijzen dat Germ Terpstra als op nipperke in de finale Precies, komt ja. en straks met de krans op mijn nek op het podium staat. we gaan het zien. Ja, bij de vrouwen, dan doe ik het al net te zeggen. Nee. Want ja, daar beginnen we nou alle keer op 0. En daar zijn verscheidene die 15 meter wil springen kennen. En sommigen zelfs wel 16. Ja. Maar ja, komt het eruit, hè? Ja, goed, die vrouw is inderdaad spannend. Ik moet zeggen, ik vond Inger Haanstra inderdaad met die 16 meter sprong, of krijg geen 16 meter sprong, maar 56,84. Ja, die is wel in vorm, ja. Maar ja, Sanne Boustra trouwens, die zie je het, sprong ik heel licht, heel makkelijk. Voor We gaan al wat de eerste te door de horen, 15. Ja, ik ben benieuwd. Ik weet net bij het wachtje rjocht op eerst nou, want laten we maar beginnen, zou ik zeggen. Maar de technische commissie die had nog net het start zijn, jongen, dus. We hebben dus een momentje, maar administratief zijn wij er helemaal klaar voor. Ja, zo is de administratie ook weer in orde, want nu begint het inderdaad bij de vrouwen straks Femke Rispens, daarna Hanneke Westert, dan Noah de Boer, Ja. Sanne Boustra en als laatste uiteraard Inger Haanstra, die in de voorronde die prachtige 15,84 noteerde. Maar ja, alles begint weer op 0. Ja, en ik ben ook wel benieuwd, want Germ en Michiel Zielstra die zullen natuurlijk nou op een orenskons springen. Die springen nou op een middelste skons. Dan hebben we ook een orenpols, dus alles is even voor hun oors. Ik weet net in hoeverre dat een voor- of nadeel is. Ik weet nog, volgens mij toen... Ja, had ik een orenpols, hè? Ik denk het al, want ze springen nou met de seniorenpols. En dat maakt het op zich net een heel soort uit, want van mij is het even dik of zo, maar ja... Het kan psychologisch misschien wat verschil maken. In ieder geval denk ik net dat Germ daar les van had. Maar De oude wedstrijd, ja, daar kun je wel in kijken, maar daar komt de finale. het is toch even oors. En naar mijn idee hingen we dat vroeger in Mintiert zit, maar wie dat net zei, als dan de finale hel is, dan mochten ze nog wel op hun eigen komen springen blowen. Dit is wel hoe ze het de laatste jaren hadden. Ja, dat zullen we nog wel even zien. Wat er gaat gebeuren en wat is de tactiek? Maar wij gaan beginnen met Femke Rispen, denk ik. Of met Martijn Suderma. Er staan 2 polsen klaar. Ik ben benieuwd waar als eerst green krijgt. Volgens mij beginnen we met Femke. Nou, laten we in elk geval hopen dat ze in een finale in elk geval om de beurten springen. Nee, Laten dus. we tegelijk beginnen. Ja. Martijn Sudersma gaat te snel naar de overkant. En Femke Rispen zet je gelijk een... Nee, echt net een hele goede delst. Dus dat wie eigenlijk 2 sprongen om eerst even te vieren. Komt mooi uit, want dan kunnen we dus volledig focussen op de middelste batten. Ja. Want daar komt een kanon in actie, Germ Terpstra. En die mij nou lepen op de seniorenbatten. Ja. Maar ja, als hij 21 lept, is het wel degelijk een Nederlands juniorenrecord. Ja.
op de seniorenbatten. Ja, Want dat wij worden maakt- al even insigned van, denk erom jongens, want er komt als een Nederlands record hoor. Nou, dat zou deze man dan doen moeten. En ja, eerlijk is eerlijk, waarom zou het net kennen? Als er ja, één in vorm is, Hij dan is het springt deze man. zo makkelijk 4. En ja, dan is het wachtje op die ene grutte uitzitter. Maar die valt dan ook vaak wel. Valt er nou al. Deze liep het in ieder geval gelijk heel 4 te gaan. Ja. Nee. Hij gaat te scheef. Maar Maar zo, dit is wel de eerste te kloppen afstand, hè? ja. Een degelijke En dan mag de sprong. oren eerst nog maar eens even nog heen. Ik zal er zelf net helemaal tevreden over wezen, maar En dan wordt er ook soms zomaar ook de Hij had nog 2 sprongen gelukkig. hij had nog 2. Klopt. En anders had je maar 2 sprongen. Maar Nou, hij moet toch even uitvinden hoe de polsysteem maakt. Nou, dat biedt er nou ongeveer, denk ik. Een beetje Ja. corrigeren nog, maar hij zit wel aardig op het punt waar hij wezen moest. ja, alleen dan vragen we even waarom gaan ze via naar links? Hè? En dat is gewoon een mooi. Ja, Tenminste, dat is een vraag aan hem. Van, Kunnen we hier dat weinig zal zo hij zeggen? zichzelf wel vrij, maar dat zullen we waarschijnlijk zelf ook wel weten. Nou, we zullen wel 2 springers tegelijk kleerstaan. 9,85 Zo is de eerste sprong. Dan is er al verder als in de voorronde. Ja, Maar speelt gewoon ja, hij zal daar net tevreden mee wezen, want hij kent volle verder. Deze dame, Hanneke Westert, Hanneke Westert. sprong hier als famke centimeter 63. Dat is alweer een aantal jaren lien. Dan mag ik eerlijk wezen, daar is ze de oude jaren net bij in de buurt west. Maar ze had wel snel weten dat het je 4 ken. Nee, Hanneke doet het net. En dan zien wij op een jongenskons de finalist die zich vermitje plaatste. Brent Monsma kleersteen. Brent Monsma met de oren. De man met 3 pennen in de enkel. Dit lijkt het gelijk een hele goede beginsprong te worden voor Brent Monsma. Ja. Net zien waarom dat er hier een jood naar Burgelkamer is. Springt hier dik over die centimeterlijnen en meldt hem in ieder geval weer van hey, ik kom jood voor de titel. Mooie beginsprong voor Brent Monsma. Ja, het is toch een beetje apart springen, want je bent er de hele midje bezig, dan ga je even pauze en dan mat het in één keer weg. Terwijl de rest, even ja, even draaien hoekers. Maar goed, op de middelste scores de man met een persoonlijk record van 20 meter draaien, Michiel Silstra. Zien wat hij op de middelste scores kan springen. Ja, dit is ook een jongen die natuurlijk lekker in vorm is. Zit goed in de pols en deze pols gaat wel over de derde punt. Dit nee. gaat richting de 20 meter. Hoe vier gaat dit Ja, voor Michiel Silstra? Oh! Ik denk hij helpt het net, maar hij Ja, helpt het wel. dik. Zo, hè. Jongen, en ik aardig rug nog, volgens Dat mij. baltje dat leidt op 20 meter. Dit is een heel dik persoonlijk record van Michiel Silstra. Als vier helemaal is dit? kwam je krijgt, dan wordt naar je recordsprong. Maar wij wisten net dat Michiel er aan zoekt. Nee, nou, dit is een heel eind. Hoe vier is dit? Dat baltje dat leidt zo goed als op 20 meter. Even van de wordt nog duidelijkheid, even mensen. wachten. Het Nederlands juniorrecord van Renier Overbeek, wat hier liept is in Burgum, staat op 21:38. Hij Hoe kan- vier komt dit? Hij kwam net echt lekker uit, maar zijn klimslagen moest nog een beetje zakje, maar hij is zo lang en hij zwiept hem naar voren. Oh, 8 centimeter! 8 centimeter! Maar het is wel een nieuw Fries record. Zo, ja, hij pakt Want hij het is record. Germ Terpstra voorbij met 21:20. Zo, Een hè. nieuw Fries record van Michiel Silstra. En die zet de wedstrijd hier Jongen, finaal jongen. op een kop. Want hij Ja, is dus ja. de junior die al die senioren nou onder spanning zet. Ja, en net alleen de senior, ik natuurlijk Germ. Godverdorie, dan springt je in 20 meter 20, dan ben je het hele jaar de beste. En dan komt het erop om en dan springt San Miguel in één keer hetzelfde als waar het hier op het Nederlandse kampioenschap. Ik denk Piekt wel er dat de op het wedstrijd juiste nou even stil moment. is, Ja, man. ze maakt het even nijmeten. Want het is een Fries record. Ja, En dat moet even officieel nijmetten worden als het inderdaad alle keer goed stiert. Die kans is Zo. vrij groot. Jongen, ja, Michiel, ja. 30. Zo, hij gaat hij net vaak in de stok zitten en dat hij dan ook nog zijn rug gang. Dus zei hem, hij wie op het derde punt al haast bovenin. Ik dacht even, hij gaat toch. Ja, nee, dus zei waarom? hem geen, maar het ziet er inderdaad op. Maar dus zei hij bleunt trokklim. Maar hij kwam totaal net uit met zijn klim.
Hij hier er nog wel een meter bij hakken qua pols, qua lengte. Maar wat een sprong voor Michiel Zielstra. En ja, 21 meter 30, waar je het nog gewoon komen. Nou, iedereen mag een persoonlijk record springen. Ja. Iedereen die er is mag een persoonlijk record springen. Ja, zo simpel is het. Want alleen nog de man die dit ooit helle had, naar Brandsma, die zit er al niet meer in. Nee. En de rest had het nog nooit. Jongen, en dat is junior. Wat een ontknoping in deze finale voor het Koningsleven. Maar goed, misschien... Dan steer de kleer. Ja. Want de rest moet wachten nou. Ja. Ze meten nog even de scores op nij 1. Dus die driehoeksmeting wordt even op nij dienen. Het gat mocht ik net teruggooid worden, zei de TC'er, zodat het stokje in ieder geval op hetzelfde plak blootsteen. Nou. Ja, de TC zit nou op de batten. Daar wordt die stok op nij inmetten, want het middelpunt van het batten, dat is een van die driehoekspunten. Dat wordt even inlezen of dat inderdaad correct inlezen is. Nou, die kans is eigenlijk haast wel 100%. Maar officieel jet het zo. Het jet zo. Vroeger heen dat er nog vroeger met een hoormeer dan wie dat altijd van hoeveel centimeter komt er nog bij. Soms wie het wilt zien wat er bij opkwam. Soms echt wel iets erover, maar in ieder geval zo het bij digitale meten eigenlijk ja, wat Wolf net kent. In ieder geval het stokje steenbloot dan. Zo het net een heel soort verschil. Nou, ik zie ze heel brand de bus weer inrennen. Dus de meting is west, denk ik. En dan wordt het dadelijk officieel. En ja, degene die daar nou op een schoons kleer zit en in een verrent, Freek Kramer, ja, die komt al tot 2 keer 2090, maar ja, 40 centimeter verder, het mat dan maar even. Nee, ik kan nog meer. Dat moet nog en daar moet het ook zo net, want het... ja, het bloot 21 meter 30. Maar zegt hier de TC, het is officieel, het is 21 meter 30. En dan je een hand op elkaar voor een Nijfries junior record. 21 meter 30 voor Michiel Zielstra uit Jestheim. En het is heel goed en we zijn natuurlijk uiterst tevreden. Maar ook wat zat hij ook dicht bij het Nederlandse record van Reinier Overbeek. 21 meter 38. Ja, het skill. Nou, het is nou al de beste wedstrijd van het seizoen op Nota in Friesland, zeggen ze. Want in Holland springen ze een afjetter. Dat bent wel senioren trouwens. Maar we binnen maar in de eerste ronde van de finale. Daar zit er. De man met het nieuwe Fries record. Deze afstand blijft natuurlijk wel staan. En dit wordt natuurlijk... Wiels wij hier Sjoggen Nij. Reiner Haanstra die echt een hele goede eerste sprong maakt. Het shot het baltje lezen van Brent Monsma. Die staat op zandje 68 en ja, Reiner komt in de buurt, maar ja, wat nog een liedskepje bovenop. Nog voor bij deze afstand gegaan van 21 meter 30. Verste op maar 21,09. Jongen, dan net 2 sprongen staat de hele finale al op elkaar binnen. Nou, dat is wij natuurlijk een beetje op hoopje. Noah de Boer bij de Famkes, bij de vrouwen, mag ik nou zeggen. Nou, Balsje leidt op tredje 30, die leidt nog net saf hier. De vrouwen / Famkes die moet nog even een beetje waren draaien. Op de middelste scores, de man die krijgt goed weer voor 20 meter 30. Had zien dat er in ieder geval een meter verder moet springen als die voorronde sprong. Ja, dit is ik voor Sietse Bokman PR, ja? Precies. En deze stok zit vol te vier, maar ja, hij moet echt wel heel lang staan voor je oer in 20 meter springen. En de keerzijde, het wordt hier naast de bus ook gezegd, de woorden uit de mond, de keerzijde is dat de meeste rappers natuurlijk nu enorm... Dan hebben we een tussengestaan bij de jongensgroep. Daar staat op dit stuit op de eerste plak Brent Monsma, Santje 68. De tweede plak is van Reiner Haanstra, Santje 03. En Martijn Sudersma is derde nummer 3 met 1550.
Nou, het gaat maar om één plak, namelijk het heeste. Want die jongen die mij hem een jaar lang de prins van Burgum nemen. En dat is op dit stuit, tweede klasser, Brent Monsma. Maar als die sprong krijgt van Reiner Haanstra zegt, dus dan denk ik dat hij echt nog voor Fiona aan het uitsprong is. Dus wij gaan het nog even zien. Sanne Boustra. Ja, wat kan Sanne Boustra? Ze krijgt goed voor 15 meter. Short dat nou de boer de leiding om had met 1 centimeter, trekt je 31. Ja. Ja, als er net 41 springt, dat kan je niet in, hè? Ja, zo is het. Maar ik denk nog net dat ze daar zo vol naar shot. Dan kan die 1 centimeter heel belangrijk zijn. Klopt, ja. Denk het net, Joert. Net bij deze afstand. Maar dan zullen we in elk geval toch een tendens dat de jongere jeugd mooi aansluit bij de ouderen. Want we hadden natuurlijk toch 2 junioren in de grote seniorenfinale, Ja, maar we hadden ook 2 famkes in de vrouwensfinale. Ja. En als we zo naar de afstand in de jongens springen, dan ben die echt net misselijk. Dikke centimeters. Sanne Boustra in haar eerste finale sprong. Shot een beetje bij de insprong naast de die bol, gaat volle verder. Ja. Zet je gelijk weer een fietje en een heel deel. En ja, let gelijk zien waarom dat zij op dit moment de Friese trui houdt en ja, ze Heel kwalificeerd constant. had voor deze finale. Heel Nou. constant. Op de middelste scores, jongen naar Bouke de Jong. Ze krijgt goed voor 2050. Ja. Het binnen wel afstand, ja, echt 2050. Dan is er zijn junior die springt er in één keer in 2030 en dan liep het in 2050 een stuk minder. Maar vergis die net, het is een topsprong. Had een persoonlijk record van 20,99. Ja, Precies. dan is die 1 centimeter toch een groot Het verschil. baltje leidt in ieder geval wel 4 genoeg. Dus als hij bovenin komt, Nee. De jongens die gakken nog wat, want zij willen echt richting die 21 meter. Maar alles moet dan kloppen. Ik denk dat Michiel Zielstra een mokerslag uitdraait. Ja, vooral omdat het in de eerste voorronde sprong gebeurt. Iedereen is een beetje indut en bam, daar klapte er in één keer omheen. Dus wij zorgen dat Sanne Boustra in ieder geval 15 meter tolve op het scorebordel zetten had. En daarmee op dit moment de nummer 1 positie voor haar rekening neemt. Ja, en die krijgt hier ze dat persoonlijk record van 15,29. Dus die springt echt een hele sterke wedstrijd. En makkelijk. Dit ben haar eerste 2 keer in haar leven dat ze over de 15 meter Maar springt. zo is het net steeds op het moment op de manier waarop dat springt. Hè. Het lijkt wel een liets trainingssprongje. Freek Kramer, hij moet even met de hoorn bij de polsmaat. Zet hem echt weer een stuk verder. Maar daarachter staat Inger Haanstra klaar. Ja. En die wil graag de leiding weer nemen in die vrouwensgroep. Inger Haanstra. Kijk, een vrouw in topvorm. Ja, Inger en dit Haanstra. liep Daar heel gaat ze goed weer. in, Daar hè? gaat ze weer, hè? Ja, Hoppakee. Die krijgt 15,84 en dit gaat weer aan die kant uit. Ja, ze zit correct op dat lijntje te Dus af en toe springen, een maar- topvorm, hè? Ja, makkelijk. Is verder dan die 25 meter 12 van Sanne Boustra. Want dat zal toch wel. Dat is in elk geval een finale, hadden we misschien willen. Ja. Kop over kop over kop. 15,70 ongeveer. De middelste scores. Wij zorgen daar een pompenblader shirt klaar staan. Freek Kramer. Ja, dan spring je zo'n wedstrijd. Ja. Als er iemand vandaag heel constant Hij hier het als Twee keer junior- over de 20,90 Hij en hier dan het- steen je gewoon te worden. Hij hield als junior direct. Hij sprong volgens mij een nieuw persoonlijk record boven in de top. Alleen toen weer de Reinier Haanstra die toen die in 2039 sprong. Nou, hij zou zichzelf nou in dit geval kunnen revancheren. Nee. Maar dat lukt net in deze sprong. Nee, ze hebben alle keer even Ja, een rechtse directe ontvang van Altijd Michiel iedereen Zielstra. die Want ik, die weet niet meer hoe er op stok zetten moet nou. en ja, wat te denken van Germ Terpstra die nu aan de beurt is. Die hier natuurlijk zijn sprong opmaken. Kan dat jongetje 84. Ik denk dat hij er nog het minste last van had. Want die denk, springt altijd in Michiel. Ja, maar ja, normaal wint er altijd, hè? Ja, ik ben er bezig. Ja, nee, klopt. Zij is het. Normaal Ja. verliest er nooit van Michiel. Dus, Nee, zij is het, ja. Dat Ja. neemt hij mee. Dat klopt, ja.
Ja, misschien inderdaad helpt dat wel. Ik denk dat Germ het minste last had van die sprong. Ja, je mag ik net te bot naar een oor zijn. Ik bedoel, het is natuurlijk super voor Michiel. Dat gun je hem natuurlijk liek goed. Maar Germ zal wel denken, bliksem, dit is wel een heel eind. En dat motiveert hem natuurlijk ook. Want ik hier het eerlijk zijn net verwachten dat Michiel Zielstra een nij Fries record bij de junioren zou springen. Nee. Als er iemand is die ik het verwachtte, dan wie het Germ best. Nou ja, Michiel. Hannes, let we het wel weten. Dat van een midje hier Michiel nog nooit 20 meter sprong. Nee. En nu springt er 21, 30. Ja, bizar. Op één jongen. 1 meter 30 erbij. Ja, meer. Ja, meer, ja. Dus zo onverwachts is het. Ja, ja. Femke Rispus had nog 2 kansen om misschien toch nog koningin te worden in Burgum. Dit lijkt het een stuk beter te gaan voor Femke, maar had te weinig tijd. Nee, beide sprongen net goed genoeg om iets in de ranking te verhoren. Germ zijn timing is beter. Ja, Want die krijgt alle publiciteit direct. Omdat hij alleen nog springt. Nee, Femke hier wel een aardige sprong. Maar het zal geen 15-50. Want Inger Haanstra noteert gewoon 15-50 weer. Hè? ja. Die springt een dik van een wedstrijd. Ja, wat doet dit met Germ Terpstra? Hij hier in de voorronde hier een jongetje 60, nou die weer kwijt. Hij opent hier met een jongetje 85, dus dat wil beter en dat ging nog lang net goed. Zocht vervolgens zijn maat Michiel Zielstra naar Fries record springen. En nou weet hij zelf dat hij nog 2 keer mee op die middelste bad in Burgum. Als er iemand is die het kent, dan is het denk ik Germ, ja. Ja, en deze kansen zijn nog altijd de beste die er binnen. Want 4 van de 5 Nederlandse en dus wereldrecords lezen hier in Burgum. Germ Terpstra met zijn 2e finale sprong. Dit lijkt het heel goed te gaan. Krijgt het eens een Germ pol. Terpstra, die krijgt hem net meer jocht. Maar hij zit er dichtbij, denk ik. Hè? Hij zit het zin on. Maar hij mat er jocht. Doet er meestal leuk. Ja. Daar is dit nou toch oren druk op. Ja. Het kan net meer even in de tweede versnelling. Dat hij tot nu toe de verste is. Maar hij heeft ook gezien in deze wedstrijd dat Reiner Haanstra al tot 1844 kwam in de voorronde. Oké, telt dan nu niet meer. Ja, het is net alleen dat er 4 mag springen, maar hij mag verder springen dan dat er ooit die in had. En dat, ja, je houdt toch wel een hele aparte druk misschien bij zo'n mij. Maar ja, Maar het zal ik, hè? soms is dat echt juist de druk die je had om tot records te komen. Hanneke Westert. Beide vrouwen. Die weet wat het is om hier 4 te springen. Alleen echt, dat is alweer een peer in lijn. En dat zit er nou echt bij net in deze sprong. Als je wij op de middelste secondes de man die op dit moment nog steeds de nummer 1 Zo, leidt. eerst bij die jongens, bij Brent Mansma. Ja, dat bedoel ik. Santje 68, kennen daar een bovenop van. Nee. Dit gaat weer heel 4 of heel. Ja, dat dan eigenlijk wel. Heel 4. Goed een sector, maar net 4 dan krijgt. En dus blijft het spannend. Ja, want ik moet zeggen, Reiner Haanstra krijgt dat zandje in treien. Een hele meter minder 4, maar daar zit nog heel wat in. Slaat dan eigenlijk de gehele 20 meter gewoon over en pakt daar gewoon 21 meter 30. Ja, je ziet het vaker soms bij Leer Present dat hij een heel skoft als in een record onhikken en het wol maar net vallen. Jaren had Michiel Zielstra er om die 20 meter grens aan te tikken. Nou, dan kwam er dan wel eens in de buurt vliegen hier. Heel knap in Drielst op het NK. Nijpersoonlijk record. Nieuwtje 87, wie ik voor de Nederlandse titel. Toen kwam er eindelijk een keer jocht. Ja. Maar toen al zei er, ja verdorie, ik mag verder kennen. Ja. Maar Joen, hier in Burgum beweerde dat. Want voor het eerst oer de 20 meter, 3 centimeter. Ja. En voort 31 erbij. Ja, dat Nee, een Fries record. Ah, dat is juist het. Dan zit die pols krek wat langer stil. Hij boegt. Wij willen graag Ja. even naar de middelste Bartekornijen. Hij boegt en dan krijgt hij die kracht in één keer mij weer waarom. En ja, Michiel Zielstra. Goh, wat kent die nog? Ken die nog een keer zijn 4? hij gaat weer 4, maar net zo 4 als krijgt. Even lopen voor wat het is. Jongen.
Hij weet het. De kans dat hij Joert Koning wordt, die wordt per minuut groter haast. Ja, en iedereen feliciteert hem. En nikt. Bij de jongens, zo waar Reiner Haanstra leest in. Fantastisch, geweldig. Waar krijgen we eerst? Ik denk eerst de jongens. Ze krijgt goed voor Sontje mee te draaien. Ik hoop dat ze op een kwawasje. Het baltje leidt op Sontje 68. De Mataru heen kennen. Goeie loopinsprong. Ach, dan bloot de krijgt even hingen. En dit is hem net. En dan wordt het spannend voor de derde ronde. Ben we in ieder geval op tijd van Noah de Boer. Ja. Want die staat klaar bij de vrouwen, Famkes. Zij springt zelf nog in de Famkesgroep. Zegt trouwens dat Femke Rispers een 14,76 leeft. En dat is maar het derde plak. Maar Ken zelf over die 15 meter. Ken over die 15 meter. Ken over die 15 meter. Nee. Komt net lekker uit de pols, maar dit scheelde heel weinig. Ziet ik heb een misslag gezien. Ja, dat liep alsof ze wat glieren, ja. Ze gleed ook nog weg. Zonder dat gliedje denk ik het wel een scherwel. Ja. Ja, als de voet nou een beetje wierd is, dan heeft ze geen grip. Dan wordt het net. Maar ja, goed, dat is een kwestie van voorbereiding toch, hè? Ja, klopt. De springer maakt het voor tevoren met de handdoek, de pols goed droeg. Ja, hars op. Dus leren mijn voet wat droeg maakt en een beetje hars erop. Nee, dus, ja, ze is het, maar misschien glieden ze gewoon veel, geen idee. In ieder geval wie dit er nog net. 14 meter 63. Ook voor het eerst. Ziet ze Bokma. Ja. Dan spring je een keer 20-30. Dan ga je Alve van de Tolve wedstrijd bij wijze van spreken won dit seizoen. En nu steeds gewoon treden. En hier in de finale zelfs weer op 0. Maar dan springen ze hem links en rechts voorbij. Bijzonder. Zijt wat doet het niveau van de jongen. Ja, de beste wedstrijd van de hier. Ja. Ziet ze lekker. Nee. Het scheelt wel weinig, maar ja, jongens, die matten er nou zoveel weg, hè? Ja. Ja, dan zien we dat in de eerste ronde Sietse, Bouke en Freek Wiedgang. En in de tweede ronde ben het al Germ en Sietse die beide ook beweerden. Dus hij stiet op scherp. Nou ja, dat mag ik wel. 21, 30 spring je net met een zeepsprong. Zoals Bart Helmond vroeger al eens zei, de finale is in één klap de sprong. Ja. Bij de senioren dan. Nou ja, dat die er zelf ook het liefst. Er mat wat wij gebeuren, ja. Sanne Boustra uit Reduzum. Die krijgt 15 tolven. Haar tweede 15 meter sprong ooit. Nee. Dit is een polstje wat te vier. Zij had natuurlijk jongen dat Inger Haanstra met 50 krijgt dat vierde sprong had. Ja, zij maakt weer een PR springen, wil ze daar nog omheen. Ja. En ja, Inger Haanstra die mij nou nog een keer, dus. Het is een harde kans om. Zij had nou nog een keer de kans om die afstand aan te scherpen. En dan meisje we ons al klaar voor de derde ronde. Wat Inger was. Nee, we krijgen eerst Inger nog. Ja. Oh, sorry, ja, Inger. En we krijgen Bouke de Jong en Freek Kramer nog. De jongens die ben maar draaien, hè? Ja. Dus die ben even klaar. In de vierde wereld, ja. Ja, de wien is er helemaal uit, man. Dus het is een op- en top 4 op, jongen. Ja, perfect waar. De temperatuur is nog steeds heerlijk. En dat docht wat met de leppers, want zijn goede jongen in de breedte hebben we nog net gewoon dit seizoen. 20 meter 50. Inger Haanstra gaat aan de lijn. 50 meter 50. Maar weer voorbij de 60. En het zit vandaag goed in de wedstrijd. Goed. Bouke de Jong. Ja, 20-50 in de voorronde.
Wat kan er in de finale nog? Bouke de Jong. Nou, hij pakt de pols weer lekker om, maar gaat nou toch wat te vier uit koers. Nee, de drompel leidt bijzonder heeg bij de senioren/junioren. Hij is deze keer al droeg, maar komt net in de buurt van die 20 meter. En weet dat hij nog 1 sprong te goede had. Brengt u bij de eerste batten, want de leidster bij de vrouwen Inger Haanstra staat comfortabel onder leiding met die 15,50 meter. En dat blijft echt na 2 rondes. Dat doet deze weersprong niks aan. En Inger Haanstra had dus goede papieren op dit stuit voor de titel Koningin van Burgum. Die zou ze dan overnemen van clubgenote Sigrid Bokma, die de finale miste dit jaar. Hebben we nog 1 sprong te goed op de middelste batten van Freek Kramer, wilst Bouke de Jong. Nou ja, hij noteert nog 18,24. Maar dat doet er dus even net met dat in deze finale. Want alles staat in het skaat van die monsterachtige 21 meter 30 van junior Michiel Zielstra. Voor het eerst in zijn leven 20 meter sprong in de voorronde. En docht er nog even een 1 meter 30 oerhinnen in de finale. Hij had de jongen van zijn leven. De regerend Nederlands kampioen, laten we dat net vergeten. Want dat weer die oren topdij die er hier vliegen hier. De aansluiting voor eigen publiek in Driels. Die Nederlandse juniorentitel. Maar deze titel, de Koning van Burgum, die hier er dan net. En die komt heel dichtbij. Of kan deze Freek Kramer dan toch nog een keer verrassen? Want ja, 2094, 2092, dat is net 1 Safir ervan hoor. En daar zit nog wel wat rek in. Het weer nog lang net perfect. De stylist. Hij is altijd een van de meest constante liepers. Kende die pols nog een keer zo lekker hoe de punt krijgen. Freek Kramer van het Heidenskip. Freek Kramer van het Heidenskip. Freek Kramer staat echt in de topkenning. Je denkt die komt uit. Oh, die komt op het bosje. En dat is echt een dik persoonlijk record van Freek Kramer. Ik zie de eerste 21 meter. Wat gebeurt hier van jongen? Wat een topwedstrijd. Maar nou, waar komt die stok in het zandbed? Waar komt die prikken in het zandbed? Is het erop, is het er naast, is het er oer? Onvoorstelbaar. Wat een wedstrijd hier. Dit moet heel nauwkeurig nijmeten worden, want dit zal er ontspannen. Wat een... 39! Ja! Ja! Eindelijk! Freek Kramer oer de 21 meter en voorbij het Fries record van Michiel Zielstra. Van hem is sneu. Maar wat weer Freek Kramer hier rond tafel. Wat zit er hier al langs in om te hikken en wat is het voor hem dan mooi dat het er hier uitkomt. Toen zei Stefan met je, hij is degene die het verzint. Nou, als er hier is inderdaad, Joert. Jongen, 21, 39, wat een afstand. En 2094 en 2092, wat een wedstrijd. Jongen, wat een niveau tik je weer aan in Burgum. Absurd. Goh. Er weer net volle mensen die dachten dat dit nog gebeuren zou, hè? Nee. Maar ja, het is nog steeds de tweede ronde. Er komt nog een ronde, dus... En die begint... Waar weet wat er nog kennen? Ongelooflijk. De eerste wedstrijd waarbij er gewoon terug meerdere springers 21 meter sprong door in Friesland. Goh. Ja, laten we dan toch stiekem eens even mijn scanner naar het Friese recordje, hè? Ja. 2168. En maar dan een hoekje bij. Maar maakt er nog wel wat bij? In de buurt, maar... Ja. En Germ Terfra is nog net uitsprongen. Nee, maar we gaan eerst 12 uur scores in dit kleerstenen.
En op de eerste barte staat Femke Rispers. Die had ik een PR van dik over de 16 meter. Dus die koos zomaar een gooi nog naar de titelkoningin. Maar eerst, ze gaan we tegelijk. Ja, Martijn en Femke tegelijk. En Martijn gaat te snel en Femke Rispens. Wat doet Femke Rispens daar? Wat doet Femke Rispens daar? Ja, en dan zie ik nog misgreep bij. Maar Ja. 16 meter, Hannes? Ik denk het correct. Nou, het zal erbij. Er zit een misgreep bij. Ja, Hey. maar wat een ontknoping hier bij de vrouw. Ze peppen me gewoon op, joh. Ja. En dan hebben we Germ dan, die is aan. En die staat nou klaar op de middelste skans. Ja. Corneille. Germ staat klaar. Middelste skans. Germ Terpstra. Als er iemand is die nog voorbij de 21, 39 van Germ Terpstra, of van Freek Kramer kan, is het deze man. Krijgt het is over de derde punt. Daar komt er aan! Hij gaat naar de jocht. Wat is dit jammer, maar Wat een sensatie. Hier dit de jocht gang. Jongen. Ik neem me uit wat er op het boord komt voor Femke Rispers qua afstand. 16:22 is haar persoonlijke record. Daar zult het nog net nog voorbij wezen, maar is het een 16 meter? Ja, 16:04. 16 meter. 16 meter en 4 centimeter de nieuwe leidster in de wedstrijd. En ik de eerste afstand van de Jonne. Precies, ja. Nou ja, dus die een werp klasbakken klaar, want we hebben Bij de Brent jongens. Monsma, bij de jongens, die nog steeds onder leading gaat, met die Santje 68. Ja, Aan de leiding dus niet. verrassende ontwikkelingen bij het Koningslepen in Burgen. Zelden zo'n mooie finale ronde gehad, Hannes. Ja, nou dan zie je op de middelste scores die Michiel nou staan, spring je in 20 meter 30 en dan ben je nog net kampioen. Kun je niet de laatste wedstrijd herinneren? Met 22 meters in een finale? Ja, dat Mooiskofli, is hè? volgens mij inderdaad de Mooiskofli. Mooiskofli, ja. Op de... Ja, wat wil je zeggen? Nou, er binnen maar 23 meters west onder nota. 2 van Germ en 1 van Sietse Bokma. Ja. En nu al 2 in 1 finale. Wij zullen Eerst ontknopen. Hanneke Westert. Want ja, die kan ik 16 meter springen op een goede dag. Hanneke maakt het haar beste afstand van de dag, maar is net verder als de 16 fjouwen van Femke Rispens. Dat brengt dus bij Brent Monsma, want dat is de man die het vanuit de tweede klasse na blessure leed. Waarom is om het komen en hier misschien zijn eerste grote titel al pakt van het hier. En net iets is sprong. Dus hij mat even in de wachtkamer. Hij dat- blijft koprenner met Santje 68, maar weet dat er nog een kanon achter hem aankomt. Ja, en dat wordt heel spannend, want Reinder Haastra is in vorm. Eerst de middelste batten. Want Michiel Zielstra, die sprong 21:30. Fries record. En wordt voorbij hebt. Kan hij nou nog verder? Michiel, nee. Hij sprong in de tweede sprong al 58 en gaat nou 4. Maar hij had een fantastische jongen, want Ja. springt voor het eerst over de 20 meter en over de 21 meter. Fries record. En wordt je minimaal tweede, denk ik. Ja. Ja, Wolfertje. 15:03 voor Hanneke Westert. En dat is gewoon het vierde plak in de vrouwensfinale. Mooie ontknoping in de finale. Dat niveau gaat stadig, maar zeker vooruit, hè? In de breedte. Nou, we krijgen ontknoping bij de jongens. Wordt het Brent Monsma of Reinder Haastra? Waar van deze jongens wordt prins in Burgum? Reinder Haastra moet verder als de Santje 68 springen. En dat kende er, want in de vaarronde sprong er al over de 18 meter. Hij had het in hem, hij krijgt nog in de laatste instructies van hij mat rjocht en hij mat roer. Reinder Haastra. Ja, mat denk ik ook een persoonlijk record springen. Nee, hij sprong al 18 meter in de vaarronde. Doorin, Reinder Haastra staat tussen stok stil. Hij staat wel stil, maar hij draait vlot en dan is Brent Monsma de prins uit Burgum.
Wolfertjene. Hij brudt zijn enkel van de winter en is correct op tijd voor de grote wedstrijden. Wij waarom in de topklasse jongens. En pakt hier de winst met centimeter 68. Maar Rijder Haanstra die gaat toch gelukkig naar huis, hè, maar die hier een persoonlijk record van 8:44. Dit is Noah de Boer. Kan die nog wat doen bij die vrouwelijksgroep? Nee. Noah de Boer komt nog tot 14:63, maar blijft daarmee vijfde. Dus Brent die kan zich klaarmaken voor een sprong met een vlag in de stok. Dan bij de senioren. Ja, ik zou zeggen de ontknoping, maar ik kan me net voorstellen dat er nog 1 verder gaat als die 21-39 van Freek Kramer. Nou, misschien hij zelf, hè? Ja, je weet het net, maar dit, ja, hoeveel rek zit er nog in? We zorgen in ieder geval dat Sietse Bokma zijn sprong kleerzetten had. Had een PR nodig. Had ooit Precies. 21:13 gelept, kwam dit hier tot 21:9. Ja, je short baltje lezen, hè? Dus dat is een prachtig mooi richtpunt. Maar dan moet alles goed gaan. Alles moet kloppen voor Sietse. Nee, En dat de doet het net. loopsprong, dit is hem net voor Sietse. Nee. En ja, dan telt Freek Kramer nog maar 1 concurrent en dat is Bouke de Jong. En Bouke zal een heel dik persoonlijk record moeten springen. Maar goed, dat moest Freek gek. En Bouke kan soms ook in één keer hele verre dingen doen. Johannes, de kinderen. En we hebben natuurlijk nog Sanne Buistra, die ook een monster van de wedstrijd. Nou, Want Sanne Buistra de eerste titel is voor jong. Brent Monsma. Met Santje 68 is de nieuwe prins van Burgum. Is zijn laatste hier bij de jongens. Het dreig op een fiasco uit erin. Hij wie blesseert, ankelbrutsen, is waarom komen, maar pakt bij de eerste beste grote wedstrijd toch de titel. En hem maar we nou echt bij de favorieten bischreeuwen richting het FK in Weensum. Want hij is een man die echt een Sietse Lefferts echt partij aankijkt. Ja, Mooi voor de concurrentie. zeker. Bij de vrouwelijksgroep nog 2 deelnemers. Te beginnen met een van de famkes, Sanne Boustra. 15 tolven, dus die is op dit moment 3 mei. Ja, die moet een nieuw persoonlijk record springen van 15:51 om in elk geval Inger Haanstra voorbij te springen. Ja, nou ja, het aantal persoonlijk record springt dan liek maar even verder dan 16 fjouwen, maar dan wordt ze hier echt nog koningin. Als er iemand is die dat zo kennen, dan is het zij, want ze is in vorm, maar deze pols die werken net mee. Maar wel een fantastische jongen, hè? Want Fantastische 15:21, nieuw PR, eerste bij de famkes en keurige wedstrijd voor Sanne Boustra. De regerend Frisk famkeskampioen, Ja, die het echt de vorm te pakken had. nou de laatste sprong bij de senioren. Bouke de Jong, al goed voor 20,50 meter joet. De man echt in vorm. Achter hem staat natuurlijk Freek Kramer die altijd 21:39 kwam. Zit er nog meer in het vat voor Bouke? Hij kan klimmen als de beste. De onderin. Die liep het goed. Deze pols staat echt heel mooi stil. Krijgt er een goede punt, net. maar hij houdt op en hij weet het al. Het Nou, dan weten we ziet waar de er nieuwe gewoon. koning is. En dan is het duidelijk dat Freek Kramer met 21,39 meter hier in Burgum koning wordt. En ja, En we weten ook waar de koningin is. echt dat, ja. Want Inger Haanstra mij als laatste nog springen en stiert al op. Oh nee, sorry. Femke Rispers nog. Dat wordt nog spannend. Oeh. Heel goed, Hannes. Ja, de laatste sprong. Daar Ja. Misschien maar bij Inger even volgen inderdaad. Want dat is wel... Ze Nou, krijgt goed- beide, hè. Ze krijgt goed tot 50-50. En ja, die hele meter extra die Sjok hadden nog wel bijspringen. Nou ja, zij had verleden week 16 meter zijsprong. Nou ja, dat, En als de ze dat winnende wel nog een afstand keer is doen. nou 16 fjouwer. Dus ze weet dat ze het kent. En het is onhaal. Ik bedoel, Femke mij net nog een keer. Dus wil wij alvast zorgen dat de Friese vlag op de top wordt verstaped. Ja, dat is voor het sluitstuk. Dat is wat het sluitstuk. Want de drie adellijke titels maaien straks te eindbesluit 1 sprongmeidje tegelijk met de Friese vlaggen in top. Dat is al die traditie bij het koningsleven. Wil ze nou zorgen naar Inger Haanstra. Kan die nog 1 keer een aanval doen en dat slag het net.
De handen op elkaar voor Femke. Dan is natuurlijk Femke Rispers. De regerend Frieske kampioene dit van een week haar Frieske trui, leiderstrui kwijtrekken, pakt je wel degelijk de titel Koningin-oer van Sigrid Bokma met 16 meter en 4 centimeter. Gestopt zal worden. Nou ere waar de ere daar komt, want de man met een onvoorstelbare serie. 2092, 2094 en 2139. Deze man, Freek Kramer, is de nieuwe koning van Burgum. Nieuw persoonlijk record. Eindelijk die 21 meter. En wat kan je dan lekker vrij uitspringen? Ja. Freek Kramer voor zijn laatste sprong. Freek Kramer voor zijn Soeverein. 6e sprong. Heeft hij al gedaan. Favionne. 21-39. Het zoer wat wij, hè? Prestatie daar van alle heren. Meisje nog maar in. En hij wint hier de... Komt goed uit en echt dit weer een Zit er wel lekker in, topsprong. zit er wel lekker in, hè? Jongen, jongen. Het is onvoorstelbaar. Freek Kramer. Oh, 21 meter! Spring gewoon weer in de kilometer. Oh, onvoorstelbaar. 4 keer om die 21 meter heen. Hij squats uit de mouw als het niks is, maar wat een jongen voor Freek Kramer. Mocht niet eens bij mij nemen, hè? Ja, Al die ja, afstanden. ja. Maar alleen in de vierste telt voor het klassement. Ongekend goeie jongen. En dan ben ik benijd, is dit 21 meter? En als u denkt, Denk het wel. van, wie is die vriendin, wie is die vrouw daar bij Freek? Ja, dat is een vriendin. Deze koning is al bezet. De absolute topper. Ja, die heeft al een koning. Heet Freek Kramer van het Heidenskip. En oren, geweldenaar Joert. Michiel Sielstra, nee, Friesk junior record. Hij voor het eerst over de 21 meter. Ja jongens, we groeien stadig, maar zeker naar de climax van het seizoen. Er komen nog een paar geweldige wedstrijden. 21 meter het zien je van Freek Kramer. Het is onvoorstelbaar wat die hier van een serie deel zet. Leuke sprong, ja. 22 meters in de wedstrijd en 2 keer over de 2090. Stokken worden al... Ongevenaard zou ik zeggen. Ongevenaard, ja. Nu komen dus inderdaad de kampioenen. Dat hoort bij... Goh, Michiel Sielstra, dan springt 21-30 en dan ben je geen koning. Nee, dat is echt wel mooi. Weet je. Als je dan toch zo in vorm binnen, dat het dan echt er gewoon alsnog uitkomt. Dat je dus net bezwijken onder de druk, maar dat je gewoon de kop erbij houden. En dat je dat alle jaar om kunnen zetten naar een topprestatie. Dan ben je echt heel goed bezig. En dat versterkt zijn positie op dit moment alleen nog maar meer. Hè? Ja. Dus dit neemt hij mij naar de oordegrote wedstrijden. Natuurlijk het NFM, het Fries kampioenschap, maar echt richting het Nederlandse kampioenschap. Waar we Zeker. natuurlijk pas aan het einde van het jaar hebben. Maar ja, dat je dat op deze manier doorgeeft, dat is natuurlijk top. Nou, we zien al 3 polsen klaarstaan. Er zitten 3 vlaggen boven in de top. En ja, dat betekent dat de koning, de prins en de koningin alle 3 nog een keer mee springen. En ja, dat is nou voor Freek Kramer wel een belasting, want die had nog al 6 keer sprong. En ja, even de pols wat dichterbij zetten. Ja, het is wel lastig, want hij weet natuurlijk op wat voor onrensnelheid en alles dat er nou richting die pols gaat. Nou ja, dit wordt natuurlijk een safe sprong, want je wil er net in als kampioen. Nee, maar het is altijd lastig, want hij had natuurlijk correct zo'n krachtexplosie gewoon. En nou ja, om op safe te springen, nou ja, dan is het wel soms een risico dat er dingen insloepen die, ja, je wil de kop erbij houden bij dat soort dingen, maar Geen tapper op. nee. Nou, we zullen het zien. De kunst is om het mooi synchroon te doen en dat is het streven. 3 leppers tegelijk. We krijgen dat goed, het is straks een slow clap die we het inzetten terug hier op de schommels. En dan komen de 3 leppers tegelijk en dan zien we natuurlijk 3 Friese vlaggen over het water. En daarmee binnen de kampioen, nou ja, eigenlijk al huldig, maar dan krijgen ze vervolgens in het zonbed een mooie kroons om, de eerste van het hier. En natuurlijk de hanger van de koning, koningin of prins.
Nou, we hebben wel wat verwachtingen van de jongen, maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben aangenaam verrast. Ja, dit is echt boven mijn verwachting uitsteken. Goh. Wat een mooie wedstrijd hebben wij hier. En ik hoor naam dan je het misschien van verwachten hier. Ja, misschien wel. Ja, nou ja, Michiel Sielstra, Savisa. Minder gezien. Brent Monsma natuurlijk ook. Maar dit was ook weer Ja, dat biedt wel de twee wat nijere namen om het samen te zeggen die ze weer even melden. Maar stokken staan. En dan gaan ze ja, verrassend, maar ik ben net. Maar vooral het feit dat het alleen maar gebeurt, ja, het is spektakel. op elkaar denken, ga je eerst wat, En hier kom je voor. Dit is de wedstrijd die je willen zien. terugkomen. Nu is het de bedoeling dat En hier hadden springers natuurlijk het hele jaar voor traind. Nou, jullie hebben misschien op achtergrond al het handgeklap. Dat is even om de trije atleten tegelijk een hart onder de ring te steken. Voor de traditionele afsluiting in Burgum. De koning, de koningin en de prijs. Daar komen ze om. En daar zien we Ja, de trui. stijlvol aanmaken. Aan de overkant. En dan mogen ze meteen voorlopen naar het podium. Prachtig slot. Een fantastische vier, jongen. 4 bij de beste wedstrijd. Hoort nota dit seizoen. Goh, ik zie nog uit naar de komende weekend. Ja, Voor deze titel. Voor Brent, Frederik en Femke. dus de vrijwilligers van Lijpersclub Burgum claimen voor de officiële huldiging in het zongebed. Nou, het is mooi dat er net één van de kampioen de wereldsprong is, want Oordem had zich eerst nog even omklaaien. Ik had haar Nou. nog niet gezien, maar fijn dat ik u Freek krijgt de felicitaties Van de voorzitter van van het de FLB. voorzitter. Ja, Die toevallig is Jiménez. Ja, Dan gaan we maar meteen. Oh nee, dit is zijn tante. alle blije gezichten. Zijn tante Smoontje. Is de prins. Oh, sorry, ja. Die shirt van achteren, die shirt net goed. Nou, Brent Monsma, kampioen met centimeter 68. En kijk, daar komt mevrouw Willemsma aan. De stevige handdruk voor Brent Monsma. En natuurlijk. En de kroons. Die is voor hem, want hij mag zich een jaar lang prins noemen. En daar is natuurlijk het welbegeerde prinsenmedaille. Ja, het leek een drama te worden voor Brent dit seizoen. Brutsen ankel, schroeven erin, net meiden aan kennen en nu staat er hier een paar maanden later toch met zijn eerste grote prijs. Ja, en dan Femke. Het moest in de laatste sprong. Maar Allerlaatste sprong. Dan doet ze toch 16 meter. Fjouwer. De eerste dame die uit het oer 16 meter kwam. Natuurlijk de hand en En ja, hier zullen ze heel blij mee wezen. Dit is natuurlijk top. Ze wie nog nooit eerder koningin volgens mij. En dit is haar, ja, zeer verzinnen. En ook voor haar natuurlijk Mooie bosblom. alle prijzen in ontvangst. En dan, En hebben we ja, natuurlijk dan het nog sluitstuk. één. En uiteindelijk is hij toch de koning geworden. Met een bijzonder record van 21 meter 39. Degene die het joert het meest verzinnen en uiteindelijk ook vadelkok kregen haalt. Freek Kramer, 21,39. Ja, wie rijdt je er net door uitsproet, door zijn serie. 20,94, 20,92, 21,39 en 21 meter te zien. Elke orenwedstrijd zou er met één van die afstanden een beetje winnen. Hij springt gemiddeld 21, hè? Hij springt gemiddeld 21 deze wedstrijd, ongekend. De felicitaties van de wethoudster en de kroons. En natuurlijk de hanger. Dit binnen de kampioen voor Joet. Nou, er is historisch kreun hier in Burgum, hè? Met fantastische winnaars. En ja, houd het maar even in achterhollen, want dit binnen dus echt kandidaat nou voor het FK. Hè? Ja. Heel vaak is dit een aardige indicatie van hoe een FK, en ik hoop dat ik hier mij alle concurrentie tot in het jen prikkel hier, Ja, want dan hou ik een heel mooi FK haast. Dit weer de livestream vanuit Burgum, vanuit Koningsleppen. Wij zijn hartstikke blij dat jullie er hier even bij zijn, kon en woon.
Over 14 dagen, dan binnen we weer. En dan komen we vanuit het Heidenskip met de nationale vierliep manifestatie. Dan doe ik de Hollanders mee. En elke een die maar springen wil, kan haar daarvoor melden. Maar ook daar verwachten we een fantastische finale. Het seizoen kroept naar de climax. Want naar de NWM, weer 14 dagen erbij, groeien we al naar het FK in Weesum. En het klapstuk van het IR. Het NK, dat zal dit hier oer de Friske Grensplak vinden in Polsbroekerdam op 31 augustus. Maar ook daar binnen we vanzelfs bij mij een livestream. En hopen we jou ook weer aan het tastel te kluisteren. Vanuit Burgum namens Hannes Carrion en Freek Wijma. Tegen dank voor jouw belangstelling en heel graag ont een oren keer. We hebben er namelijk 3 hoodies-winnaars. En jullie zijn natuurlijk heel benieuwd wie die hoodies heeft gewonnen. Maar we hebben er 3. En de eerste die naar het zender mag komen is Henny Leggerts. Henny Leggerts heeft een hoodie te pakken. Ja, die mag naar voren komen. En wie heeft er ook een hoodie gewonnen? Dat is Lisa Pumba. Ja, Lisa mag ook naar het zandbed komen. Ik hoop dat de hoodie nog past, Lisa. Ja. Ja. Maar wie helpt Lisa even op dat podium? Ja. En we hebben nog een laatste winnaar bij de hoodies. Dat is namelijk Tjerno Durk. Ja, dat is gewoon de opstoken kaart, hè. Ja. Nee hoor. Het zou wel leuk zijn als jullie die hoodie ook even aandoen. Ik vind het heel toepasselijk met dit weer. Ja, dus Tjerno Durk, Henny en Lisa.